Goedemorgen, dames en heren. Heel hartelijk welkom op dag 2 van deze eerste bezichtiging. Op dinsdag 29 november. Good morning, ladies and gentlemen. A very warm welcome to our second day of the first viewing. Gisteren zijn 23 hengsten aangewezen voor de tweede bezichtiging. En we zijn benieuwd wat vandaag weer gaat brengen. We zijn al mooi op tijd van start vanmorgen, zodat we in ieder geval het tijdschema zoveel mogelijk kunnen handhaven. En we beginnen vanmorgen op het straatje met nummer 64. En dat is Liekle van Sineda. Liekle is geboren in juni 2019. Hij heeft een verwantschap van 17,2% en heeft een stokmaat van 1,65 meter. Liekle is een zoon van Omer 493 en zijn moeder is Mirta van Sineda. Model preferent prestatie AAA merrie van Beert 411. Liekle is gefokt door mevrouw Anke Oosterbaan uit Opeinde en in eigendom van Honne Okkema uit Britswerd. We start on the street with number 64, Liekle van Sineda, a young stallion born in June 2019, and he's a son of Omer 493. His dam is Mirta van Sineda, and she's a model preferent prestatie AAA mare from Beert 411. A very famous family. Liekle is bred by Mrs. Anke Oosterbaan and owned by Orne Okkema uit Britswerd. He has a kinship of 17.2% and his height at withers is 1.65. En nummer 65 op het straatje, dat is Meens Utegrachten. En Meens is geboren in februari 2020. Hij is een zoon van Teun 505. En zijn moeder is de ster AA merrie Treintje van Lohuis. Een dochter van Alwin 469. Meens heeft een stokmaat van 1,61 meter en een verwantschap van 18,5%. Hij is gefokt door Michel Schothorst uit Soest en in eigendom van Jelle Kleinstra uit Groningen. Here you see number 65, Meins Utegrachten, a young stallion born in 2020, February. And he has a height at withers for 1.61. His kinship is 18.5%. He's sired by Teun 505 and his dam is a Treintje van Lohuis and she's a star AA mare from Alwin 469. His breeder is Michel Schothorst and his owner Jelle Kleinstra. Number 65.
Nummer 66, Obeka, is absent. Die is er niet. Dus we vervolgen het programma met nummer 67. Number 66 is absent. So we continue the program with number 67. 67 is Maarten R. Wederom een zoon van Teun 505. En van deze hengst zien we deze dagen de eerste lichting nakomelingen, jonge hengsten. En met name vandaag zullen we er behoorlijk veel voorbij zien komen. En Maarten R. is een zoon van Richtje Zetske R., stermerrie van Wopke 403. Maarten heeft een stokmaat van 1,65 meter en zijn verwantschap is 18,1%. De fokker-eigenaar van Maarten is mevrouw L. Rijenga Heida uit Sint-Anna-parochie. With number 67 you see Maarten R. He's a son of Teun 505 and his dam is a star mare from Wopke 403. Maarten has a kinship of 18.1% and his height at withers is 1.65. He is bred and owned by Mrs. Rijenga Heida uit Sint-Anna-parochie. En we vervolgen het programma op het straatje met nummer 68. U weet het ondertussen, we werken eerst een aantal groepen op het straatje af voordat we rond de klok van 10 uur teruggaan naar de arena. Nummer 68, dat is Minne van Bedum. Minne is ook een zoon van Teun 505. En zijn moeder is Maureen van Bedum, een model dubbel A-merrie van Beert 411. Minne is geboren in maart 2020. Hij heeft een stokmaat van 1,64 meter en een verwantschap van 18,8%. Minne is gefokt en een eigendom van de heer C. van der Belt uit Dedemsvaart. With number 68, you see Minne van Bedum. Born in 2020 in March. He is a son of Teun 505 and we'll see lots of more sons of this young stallion today. And the dam of Minne is Maureen van Bedum and she's a model double A mare from Beert 411. Minne's height at withers is 1.64
His kinship is 18.8%. And his breeder owner is C. van der Belt in Dedemsvaart. Op het straatje nummer 69. De jonge hengsten komen vanmorgen eerst even in de arena voor de lineaire beoordeling, waarna ze de presentatie op het straatje vervolgen. Nummer 69 is Maartsen van de Butemare. En Maartsen is ook geboren in januari 2020. Hij is een zoon van Teun 505. En zijn moeder is Nanke van de Butemare, een stermerrie van Ulbert 390. Maartsen heeft een stokmaat van 1,64 meter en een verwantschap van 16,9%. Maartsen is gefokt door Sjoerd Veenstra uit Ureterp en in eigendom van Germ IJzerbauma in Oldenborn. With number 69, you see Maartsen van de Butemare. He's born in 2020 in January. He's a son of Teun 505 and his dam is a star mare from Ulbert 390. Maartsen has a height at withers of 1.64 and his kinship is 16.9%. Maartsen is bred by Veenstra in Ureterp and he's owned by Germ IJzerbauma in Oldenborn.
Op het straatje bij de Hengstenkeuringscommissie. Nummer 70. En dat is Nero van de Hinderwente. Nero is een zoon van Teun 505. En zijn moeder is Wilkje van de Hinderwente. Een stamboekmerrie van Epke 474. Nero is geboren januari 2020. Hij heeft een hoogtemaat van 1,62 meter. En zijn verwantschap is 18,5%. De fokker-eigenaar van Nero is mevrouw R.S. Haalstra uit Heer Hugo Waard. With number 70, you see Nero van de Hinderwente. Born in January 2020, son of Teun 505. And his dam is a studbook mare from Epke 474. Nero has a height and withers of 1.62 and his kinship is 18.5%. Op het straatje nummer 71, Menno van Ridderdiek. Menno is wederom een zoon van Teun 505. Zijn moeder is Amalia Jerry B., een stermerrie van Beert 411. Menno is gefokt in eigendom van de familie Duiven-Lettinga uit Hartwerd. Hij heeft een stokmaat van 1,64 meter en zijn verwantschap is 18,7%. With number 71 you see Menno van Ridderdiek. Menno is also a son of Teun 505. And his dam is Amalia Jerry B. and she's a daughter of Beert 411. A star daughter to be exact. The breeder owner of Menno is the family Duiven in Hartwerd. Menno has a height at withers of 1.64 and his kinship is 18.7%.
En nummer 72 komt het straatje op en dat is alweer de laatste uit deze eerste groep op het straatje, groep 9. Dat is Nikle G.L. Nikle is een zoon van IJzer 489 en hij komt uit Hermine G.L., een stermerrie van Sape 381. Nikle is gefokt en in eigendom van T. Landman uit Oldelame. Geboren in mei 2020. Hij heeft een stokmaat van 1,61 meter en een verwantschap van 17,3%. Here you see number 72 and he's the last stallion from group 9. Nikle G.L. En Nikle is a son of IJzer 489 and his dam is Hermine G.L. and she's a star mare of Sape 381. Nikle is bred and owned by T. Landman Oldelame. He has a height at withers of 1.61 and his kinship is 17.3%. We vervolgen het programma met groep 10. Vanmorgen zullen de nummers 64 tot en met 96 eerst op het straatje gaan en daarna in de arena. En we zijn toe aan nummer 73. En dat is Manno Wietske. En Manno Wietske is een zoon van Teun 505. En zijn moeder is Bieke Wietske, een dochter van Alwin 469, een stermerrie. Manno Wietske is gefokt door H. Meerding uit de Twijzelheide en in eigendom van Tjalling de Boer uit Sint-Johannesga. Manno Wietske heeft een hoogtemaat van 1,63 meter en een verwantschap van 18,6%. With number 73, you see Manno Wietske. He's born in February 2020 and a son of Teun 505. His dam is a star mare from Alwin 469. His height at withers is 1.63 and his kinship 18.6%. Manno Wietske is bred by H. Meerding and owned by Tjalling de Boer in Sint-Johannesga.
Op het straatje ruim baan voor nummer 74. En dat is Nout van Hiskes Hiem. Nout is een zoon van Teun 505. En zijn moeder is Vardouw G. Een ster preferente merrie van Beert 411. Nout is gefokt en in eigendom van mevrouw Posma in Exmora. Hij heeft een hoogtemaat van 1,63 meter en zijn verwantschap is 18,1%. Here you see number 74, Nout van Hiskes Hiem, born in April 2020. He's a son of Teun 505 and his dam is a star preferent mare of Beert 411. His breeder owner is Mrs. Postma in Exmora. His height at withers is 1.63 and Nout has a kinship of 18.1%. En op het straatje nummer 75, Janto van Ilo. Janto is een zoon van Tiede 501. En zijn moeder is Wietske van de Olde Mettemoorte, een stermerrie van Deutschen 420. Janto is gefokt door Berend Menninga uit Ilo en in eigendom van de familie Age-Okkema uit Siegerswoude. Janto heeft een hoogtemaat van 1,64 meter en een verwantschap van 17,7%. With number 75, Janto van Ilo, a son of Tiede 501. And his dam is Wietske van de Olde Mettemoorte and she's a star mare from Deutschen 420. Janto is bred by Berend Menninga at Ilo and owned by the family Age-Okkema uit Siegerswoude. Janto has a high at withers of 1.64 and his kinship is 17.7%.
Op het straatje nummer 76, Moense van de Zandobbe. Moense is geboren in maart 2020. Hij is een zoon van Teun 505. En zijn moeder is Wandelien, een stermerrie van Alwin 469. Moense is gefokt en in eigendom van W.E. van der Velde uit Koudem. Hij heeft een stokmaat van 1,60 meter en zijn verwantschap is 18,5%. Here you see number 76. And his name is Moense van de Zandobbe. He's born in March 2020. A son of Teun 505. And his dam is Wandelien, and she's a star mare from Alwin 469. Moense is bred and owned by W.E. van der Velde in Koudem. He has a height at withers of 1.60, and his kinship is 18.5%. Met nummer 77, Melle van het Hongerskaar. Melle is een zoon van Teun 505. En zijn moeder is Laura R., een stermerrie van Maurits 437. Melle is gefokt door de familie Rijnga in Sint-Nicolaasga en in eigendom van de familie Duiven uit Hartwerd. Melle heeft een hoogtemaat van 1,64 meter en een verwantschap van 18,3%. With number 77, you see Melle van de Hongerskaar, born in May 2020 and the son of Teun 505. His dam is a star mare from Maurits 437. His breeder is the family Rijnga uit Sint-Johannesga, and his owners are the family Duiven in Hartwerd. Melle has a kinship of 18.3%, and his height at the withers is 1.64.
Op het straatje nummer 78. Magic Mike van Zomerstaten. Magic Mike is een zoon van Tiemen 503 uit Victoria van Zomerstaten. Een kroon sport Amerie van Norbert 444. Magic Mike is gefokt door Zomerstaten BV uit Mijnsherensland en in eigendom van de Zweedse Aftenmora Friesians in Jonsdorp. Magic Mike heeft een hoogtemaat van 1,60 meter en een verwantschap van 18,7%. With number 78 you see Magic Mike van Zomerstaten. He's a son of Tiemen 503 and his dam is a Crown Sport A-mare from Norbert 444. Magic Mike is bred bij Zomerstaten in Mijnsherensland and owned by the Swedish Aftenmora Friesians in Jonsdorp. Magic Mike has a height at withers of 1.60 and his kinship is 18.7%. Met nummer 79, Obbe van de Lange Ekers. Obbe is een zoon van Teun 505 en Teun is hofleverancier van deze eerste bezichtiging met maar liefst 30 zonen. Obbe's moeder is Wobbegje van de Lange Ekers en zij is een stermerrie van Hessel 480. De hengst is gefokt door H. Bakker uit Haskehorne. Hij heeft een stokmaat van 1,66 meter en zijn verwantschap is 18,3%. With number 79 you see Obbe van de Lange Ekers. He's a son of Teun 505. And Teun has the most sons here in this first viewing. The dam of Obbe is Wobbegje van de Lange Ekers and she's a star mare from Hessel 480. The breeder owner of Obbe is H. Bakker Haskehorne. Obbe has a height at withers of 1.66 and his kinship is 18.3%.
Nummer 80, Meindert Utewester 1, geboren in februari 2020. Meindert is een zoon van Tiede 501. En zijn moeder is Boukje Gerlinda K., een stermerrie van Leffert 306. Meindert is gefokt en in eigendom van de maatschappij Peter Kamminga uit de Wester 1. Hij heeft een stokmaat van 1,59 meter en een verwantschap van 18,4%. With number 80, you see Meindert Utewester 1. He's a son of Tiede 501, and his dam is a star mare from Leffert 306. Meindert is bred and owned by the family Kamminga uit de Wester 1. He has a height at withers of 1.59 and his kinship is 18.4%. En nummer 80 was de laatste hengst uit de groep 10. Groep 11 en groep 12 zien we ook vanmorgen nog op het straatje. Waarna we rond de klok van 10:10 de arena ingaan. In de baan ziet u nummer 81. En dat is Olke R. Olke is een zoon van Tiede 501 en zijn moeder is Tebbe de Leijen, een stermerrie van Tjalke 397. Olke is gefokt en in eigendom van de heer Lichtenberg uit Hardenberg. Hij heeft een stokmaat van 1,61 meter en zijn verwantschap is 18,2%. With number 81 you see Olke R. And Olke is a son of Tiede 501. His dam is Tebbe de Leijen and she's a star mare from Tjalke 397. His breeder owner is R. Lichtenberg in Hardenberg. Olke, his kinship is 18.2% and his height at withers is 1.61.
Nummer 82, Mark Lauwers. En Mark is een zoon van Tjalle 454. Zijn moeder is Amanda Lauwers. Een stamboekberry van Deutschen 420. Mark is gefokt door Jaap Boersma uit Kolmenpomp. Hij heeft een verwantschap van 18,2% en een stokmaat van 1,62 meter. Here you see number 82, Mark Lauwers, a young stallion sired by Tjalle 454. And his dam is Amanda Lauwers and she is a daughter of Deutschen 420. The breeder owner of Mark Lauwers is Jaap Boersma, Kolmenpomp. And Mark has a height withers of 1.62 and his kinship is 18.2%. En nummer 83, Niek van Slappeterp. En Niek is een zoon van Teun 505 uit Weeltje A. Model preferent prestatie, dubbel A, een dochter van Theeuwers 389. Niek is gefokt in eigendom van de familie Elzinga de Vries uit Slappeterp. Hij heeft een hoogtemaat van 1,62 meter en zijn verwantschap is 18,3%. Here you see number 83, Niek van Slappeterp. He's a son of Teun 505 and his dam is Weeltje A, model preferent prestatie, double A mare from Theeuwers 389. Niek is bred and owned by the family Elzinga in Slappeterp. He has a height at withers of 1.62 and his kinship is 18.3%.
En nummer 84, Olmar van het Soeskershof. Olmar is een zoon van Tiede 501 en zijn moeder is Pjijke van Zorg en Genot. Een kroon dubbel A-merrie van Norbert 444. Olmar is gefokt door J.F. van Gerwen uit Boekel en in eigendom van stal Chardon in Jorwert. Hij heeft een stokmaat van 1,65 meter, 1,64 meter, excuus. En zijn verwantschap is 18,5%. Here you see number 84. It's Olmar van Soeskershof. He's a son of Tiede 501. And his dam is a crown double A mare, Pjijke van Zorg en Genot. She's sired by Norbert 444. Olmar is bred by J.F. van Gerwen and owned by stal Chardon in Jorwert. He has a higher withers of 1.64 and his kinship is 18.5%. En nummer 85 is absent. Number 85 is absent. So we continue the program with number 86. U ziet op het straatje nummer 86. Melis van de Kadiek. Melis is een zoon van Teun 505. En zijn moeder is de sterpreferente merrie Tooske van de Kadiek. Een dochter van Jasper 366. Melis is gefokt in eigendom van Harry de Boer uit Sint-Johannesga. Hij heeft een verwantschap van 17,6%. En zijn stokmaat is 1,65 meter. Number 86 is Melis van de Kadiek. He's a son of Teun 505 and his dam is a star preferent mare from Tooske van de Kadiek.
and she's a daughter by Jasper 366. Melis is bred and owned by Harry de Boer, Sint Johannes Ga. He has a height at withers of 1.65 and his kinship is 17.6%. Op het straatje nummer 87, Nero van het Maarsensveen. Nero is een zoon van Teun 505 en zijn moeder is Zierda Chalina AB, een ster A-merrie van Alwin 469. Nero is gefokt en in eigendom van mevrouw G. Schalwijk Alga uit Maarsen. Nero heeft een stokmaat van 1,61 meter en hij heeft een verwantschap van 18,2%. With number 87 you see Nero van Maarsensveen. He's a son of Teun 505 and his dam is Zierda Chalina AB and she's a star AA mare from Alwin 469. Nero is bred and owned by Mrs. Schalkwijk Alga in Maarsen. He has a height at withers of 1.61 and his kinship is 18.2%.
Nummer 88, Oscar van de Marbohoeve. Oscar is een zoon van Tiemen 503. En zijn moeder is Machteld Z, kroonpreferent AA, dochter van Tiemen 398. Oscar is gefokt door de familie Ludolfi uit Kollemerpomp en in eigendom van de maatschap Peter Kamminga uit de Wester 1. Oscar heeft een stokmaat van 1,63 meter en verwantschap van 17,6%. Here you see number 88, Oscar van de Marbohoeve. He's a son of Tiemen 503. And his dame is Machteld Z, a crown preferent AA mare from Tiemen 389. Oscar is bred by the family Ludolfi and owned by Peter Kamminga uit de Wester 1. His height at withers is 1.63 and his kinship 17.6%. En nummer 88 was de laatste hengst uit groep 11. We gaan in het straatje verder met groep 12. En dat zijn de nummers 89 tot en met 96. En dat is meteen de laatste groep hier op het straatje van morgen. U ziet hier nummer 89 en dat is Marnix B.A. Marnix is een zoon van Teun 505. En zijn moeder is Wetterblom van Tjonger. Een stermerrie van Ilke 382. Marnix is gefokt door mevrouw Boersma-Adema en mevrouw Boersma uit Wommels.
Hij is in eigendom van Jan Wietse de Boer en Emma van der Woude uit het Heidenskip. Hij heeft een hoogtemaat van 1,60 meter en een verwantschap van 17,2%. With number 89, you see the first stallion of group 12, Marnix B.A. Marnix is a son of Teun 505. His dam is a star mare from Ilke 382. His breeders are the Mrs. Boersma from Bommels, and his owners are Jan Wietse de Boer and Emma van der Woude uit het Heidenskip. Marnix has a height at withers of 1.60 and his kinship is 17.2%. Op het straatje nummer 90. En dat is Melle van Meeslands. Melle is een zoon van Tjebbe 500. En zijn moeder is Tilbina van het Goor. Een ster AAA-merrie van Alwin 469. Melle is gefokt door Janine Venema uit Mitsland. En in eigendom van Janine Venema en Peter Terpstra. Melle heeft een stokmaat van 1,63 meter en een verwantschap van 18,4%. With number 90, you see on the street Melle van Meeslands. Melle is a son of Tjebbe 500 and his dam is Tilbina van het Goor and she's a star AAA mare from Alwin 469. Melle is bred by Janine Venema uit Mitsland and owned by Janine Venema and Peter Terpstra. Melle has a height at withers of 1.63 and his kinship is 18.4%.
In de banen nummer 91, Jan-Hendrik Ute-Wester 1. En Jan-Hendrik is al een sterhengst met een AA-predicaat. Jan-Hendrik is geboren in mei 2019. Hij is een zoon van Oelbran 502. En zijn moeder is Vicky van Stal-Linde. Vicky is een sterdochter van Wikke 404. Jan-Hendrik is gefokt en in eigendom van de maatschap Peter Kamminga uit Wester 1. Hij heeft een stokmaat van 1,65 meter. En zijn verwantschap is 17,3%. Here you see number 91, Jan-Hendrik Ute-Wester 1. And he is already a star stallion with a AA predicate. Jan-Hendrik is born in May 2019. He's a son of Oelbran 502. And his dam is Vicky van Stal-Linde. And she's a star mare from Wikke 404. Jan-Hendrik is bred and owned by the family Kamminga at the Wester 1. He has a height at withers of 1.65 and his kinship is 17.3%. Nummer 92, Neron W. van de Pixen. Neron is een zoon van Teun 505. En als u een goede indruk van de nakomelingen van Teun wilt hebben, dan kunt u vandaag nog wel even blijven kijken. De moeder van Neron is Wietse dame W. van de Pixen en zij is een kroon AA-merrie van Pier 448. Neron is gefokt door de familie René Wijnstra uit Daarle. Hij heeft een hoogtemaat van 1,64 meter en een verwantschap van 18,1%. With number 92, you see Neron W. van de Pixen. Neron is a son of Teun 505. His dam is Wietse dame W. van de Pixen. And she's a crown AA mare from Pier 448. Neron is bred and owned by the family René Wijnstra uit Daarle. He has a kinship of 18.1% and his height at withers is 1.64.
Nummer 93, Marijn S.G. Marijn is een zoon van Ulbran 502 en zijn moeder is Tessa van de Grote Gast, stermerrie van Tjalle 454. Marijn is gefokt en in eigendom van de heer S. Gilliam uit Hennaert. Hij heeft een stokmaat van 1,66 meter en een verwantschap van 18,1%. With number 93, Marijn S.G. He's a son of Ulbran 502. And his dam is Tessa van de Grote Gast and she's a daughter of Tjalle 454. Marijn is bred and owned by S. Gilliam in Hennaert. He has a height and width of 1.66 and he has a kinship of 18.1%. Nummer 94, Mebius van Stal Pauwels. Mebius is een zoon van Tiemen 503 en zijn moeder is Kruif van de Shamrock, een stermerrie van Hessel 480. Mebius is gefokt door Chris Pauwels en in eigendom van Germ IJzerbauma in Oldenborn. Mebius heeft een hoogtemaat van 1,67 meter en een verwantschap van 18,5%. With number 94, Mebius van Stal Pauwels. He's a son of Tiemen 503. His dam is Kruif van de Shamrock, a daughter of Hessel 480, a star mare. His breeder is Chris Pauwels and his owner is Germ IJzerbauma van Henswoude at Oldenborn. Mebius has a height and width of 1.67 and his kinship is 18.5%.
Nummer 95, Nikele B. En Nikele is een zoon van Teun 505. En zijn moeder is Tetje B. Een kroon dubbel A-merrie van Beert 411. Nikele is gefokt door Willem Bunt uit Holte en in eigendom van Lammert Postma en Tjalling de Boer. Nikele heeft een hoogtemaat van 1,61 meter en een verwantschap van 18,4%. With number 95, you see Nikele B. And Nikele is a son of Teun 505. And his dam is the Crown Double A mare Tetje B, a daughter of Beert 411. Nikele is bred by Willem Bunt in Holten and owned by Lammert Postma and Tjalling de Boer. He has a kinship of 18.4% and his height at withers is 1.61. Nummer 96, Malibu van stal Brandsma. Malibu is een zoon van Oelbran 502. En zijn moeder is een Maaike B. Kroon dubbel A-merrie van Tjalle 454. Malibu is gefokt en in eigendom van Abe en Monique Brandsma van der Meij. Hij heeft een hoogtemaat van 1,64 meter en een verwantschapspercentage van 18%. With number 96, you see the last stallion of group 12. It's Malibu van stal Brandsma. He's a son of Ulbran 502. And his dam is Maaike B. She's a Crown Double A mare from Tjalle 454. Malibu is bred and owned by Abe en Monique Brandsma van der Meij. He has a kinship of 18% and a height at withers of 1.64.
En met de presentatie van nummer 96 zijn we even toe aan een kwartiertje pauze. Dat betekent dat we rond de klok van 10 uur, 5 over 10, weer verder gaan met het programma. En dat betekent de hengsten in de kooi, in de arena. So we have a small break, ladies and gentlemen. Time for a cup of coffee. For in about 15 minutes. About 10 o'clock we'll be back with you and the young stallions in the arena. So we'll see you at about 10 o'clock.
Goedemorgen, dames en heren. Met de presentatie op het straatje achter de rug vervolgen we het programma in de arena met de jonge hengsten in de kooi. U ziet vanmorgen de nummers 64 tot en met 96 voorbij komen in de kooi. We beginnen met groep 9 en dat zijn de nummers 64 tot en met 72. Die zich gaan presenteren voor de Hengstenkeuringscommissie. En u ziet de dames en de heren al zitten beneden. Voorzitter Piet Bergsma, Ellen van Gastel en Corrie Terpstra. En onze lineairbeoordelers Annemieke Elzinga en Esther Reen. En vanzelfsprekend is ons enthousiaste kooiteam er vandaag ook weer bij om de jonge hengsten te begeleiden. Hello again for all the ladies and gentlemen abroad. Welcome in our arena for the presentation of Group 9, the numbers 64 to 72. This morning you will see the presentation of the stallions until number 96. And in the ring we start with number 64. And that's Liekle van Sineda. U ziet het nummer 64, Liekle van Sineda. En Liekle komt uit de stam 2. Hij is een zoon van Omer. En moeders vader is Beert 411. Liekle heeft een verwantschap van 17,2% en een stokmaat van 1,65 meter. Hij komt uit de uitmuntende merrielijn 2, mogen we wel zeggen. 2 halfzussen van deze hengst zijn er inmiddels kroon. Dat is Tira van Sineda, een dochter van Norbert 444. En Vardau van Sineda van Michiel 442. Liekle komt uit de hele bekende Van Sineda-lijn. Hij is gefokt door Anke Oosterwaan uit Opeinde en in eigendom van Orne Okkema uit Britswerd. Number 64 is Liekle, and he's from a very famous dam line, Mareline 2. His kinship is 17.2% and his height at withers is 1.65. He's a son of Omer 493 and his dam is Mirta van Sineda. She's a model preferent prestatie AAA mare and daughter of Beert 411. The third dam is Vira van Sineda, model preferent prestatie, and she has 13 offspring which have star and more. So an extremely well-breeding mother line. And also good in sports, as Marta had a AAA predicate, and that's 84 points for her iBob, with an 8 for trot and 8 for balance. And her driving test, she also finished with an 8. Geluid doet het niet. Oké.
In de baan nummer 65, Mijns Utegrachten. Mijns is een zoon van Teun 505. En Teun is hofleverancier bij deze eerste bezichtiging met 30 zonen. En met name vandaag zult u een hoop Teunzonen voorbij zien komen. De moeder van Mijns is Treintje van Lohuis. Een ster dubbel A-merrie van Alwin 469. En de tweede merrie in de lijn is Welmoutier, stermerrie van Tjerk 328. Gevolgd door een sterpreferente dochter van Lammert 260. Mijns is het eerste veulen van Treintje die een dubbel A-predicaat en 77 punten scoorde op haar IBOP. Mijns heeft een hoogtemaat van 1,61 meter en zijn verwantschap is 18,5%. Hij is gefokt door Michel Schorthorst uit Soest en in eigendom van Jelle Kleinstra uit Groningen. En Mijns komt uit stam 115 en dat is de lijn waar ook andere stamboekhengsten als Heidse 425, Wielster 463 en Oelbran 502 uit voortkomen. With number 65, you see Mijns Utegrachten. He descends from mare line 115. He's a son of Teun 505 and his dam is Treintje van Lohuis. She's a star double A mare from Alwin 469. And the next dam in line is Welmoutier, a star mare from Tjerk 328. The third mare is Doudson van de Vickery, and she's a star preferent daughter of Lammert 260. And it's the same mare line as the Studbook Stallions, Heidse 425, Wielster 463 and Ulbran 502. Mijns is bred bij Michel Schorthorst in Soest en owned bij Jelle Kleinstra uit Groningen. Nummer 66 is er vandaag niet. Number 66 is absent. So we continue the program with number 67. In de baan nummer 67, Martin R. En Martin is een zoon ook weer van Teun 505. En hij komt uit de merriestam 43. Martin heeft een hoogtemaat van 1,65 meter en een verwantschapspercentage van 18,1%. Martins moeder is Richtje 6KR. Zij is een stermerrie van de Wopke 403, gevolgd door een stermerrie van Olof 315.
En vervolgens een sterpreferente merrie van Mark 232. With number 67, you see Martin Eyre. He is a son of Teun 505. He has a height at width of 165 and his kinship is 18.1%. His dam is Richtje Setske R. She's a star mare from Wopke 403. And the second dam in line is a star mare from Olof 315. And then a star preferent mare of Mark 232. If Martin becomes a star, he will be the third star offspring of his dam. Nummer 68. Minne van Bedum. Minne is een zoon van Teun 505. Hij heeft een hoogtemaat van 1,64 meter en een verwantschap van 18,8%. De moeder van Minne is Maureen van Bedum, een model AA-merrie. En vervolgens in zijn afstemming maar liefst 5 preferente merries. Lorraine Boszorg, sterpreferent prestatie, dochter van Feitse 293, is zijn grootmoeder, gevolgd door Vita Boszorg, model preferent AAA, dochter van Christ 358. With number 68, you see Minne van Bedum. And Minne is from Mareline 50, with the famous Boszorg Mareline. He's a son of Teun 505, and his dam is Maureen van Bedum. She's a model AA daughter of Beert 411. And then in the Mareline, 5 preferent mares. His grandmother is Lorraine Boszorg. She's star preferent prestatie daughter of Feitse 293. And the next dam in line is Vita Boszorg. She's a daughter of Christ 358,
model, preference, and triple A. So she's here. Minne is from a very famous breeding line. He has a kinship of 18.8%, and his height at withers is 1.64. Minne is bred and owned. Minne is gefokt en in eigendom van de heer C. van der Belt, Dedemsvaart. Met nummer 69, Martsen van de Butemare. Martsen komt uit merrielijn 11. Hij heeft een hoogtemaat van 1,64 meter en een verwantschap van 16,9%. Martsen is een zoon van Teun 505. En zijn moeder is Nanke van de Butemare, een stermerrie van Ulbert 390. En de tweede merrie in lijn is Evermoed, een sterpreferente merrie van Naan 264. En springen kan die ook, zoals u ziet. En de derde merrie in lijn is Pinkster Famke, een sterpreferente dochter van Oene 201. Martsen komt uit de merrielijn 11 zogezegd en ook uit de lijn waar Mees 497 uit voortkomt. With number 69 you see Martsen van de Butemare. Martsen descends from mare line 11. His kinship is 16.9% and his height at withers is 1.64. Martsen is a son of Teun 505. And his dam is Nanke van de Butemare. She's a star mare from Ulbert 390. The second dam in line is Evermoed. She's a star preferent daughter of Naan 264. And she already has 7 daughters, 7 offspring, which has more than star. So she's almost a crown jewel. The third dam in line is Pinkster Famke, a star preferent daughter of Oene 201. Martsen descends from the mare line where also Stadboek stallion Mees 497 comes from. Martsen is
gefokt door Sjoerd Veenstra uit Ureterp en in eigendom van Germ IJzen Bauma in Oldenborn. Met nummer 70, Nero van de Hinderwente. Nero is een zoon van Teun 505. Hij heeft een hoogtemaat van 1,62 meter en een verwantschap van 18,5%. Hij komt uit de merriestam 24. Zijn moeder is stamboekmerrie Wilkje van de Hinderwente. Zij is een dochter van Epke 474. De tweede merrie in lijn is Allegonda van de Hinderwente. Een stersport AA-merrie van Tjerk 328. En de derde merrie in lijn is ster AA-merrie Iris van de Smalbende. Een dochter van Teunus 332. Uit deze merrielijn komen ook Mees van de Smalbende. Een model AA-merrie van Teunus. En ook de kroonsportmerrie Yveske van Stoks komt uit deze merrielijn. En dat is een kroonsportmerrie van Harmen 424. Here you see number 70, that's Nero van de Hinderwente. Nero is a son of Teun 505. And he descends from mare line 24. His dam is a Studboekmare, Wilkje van de Hinderwente, and she's a daughter of Epke 474. His granddam is Allegonda van de Hinderwente. She's a Starsport AA mare of Tjerk 328. And the next dam in line is a Star AA mare from Teunus 332. Nero has a kinship of 18.5% and his height at withers is 1.62. Nero is bred and owned. Hij is gefokt en in eigendom door mevrouw R.S. Haalstra uit Heer Hugowaard.
En nummer 71, Menno van de Ridderdiek. Menno is een zoon van Teun 505. En Teun is hofleverancier bij deze eerste bezichtiging met 30 zonen. En vandaag ziet u er al een heleboel voorbij komen. Menno komt uit de merriestam 133. Zijn moeder is Amalia Jerry B. Een sterdochter van Beert 411. Gevolgd door een sterdochter van Ulbert 319. En daarna komt een sterpreferente Vetse 349-dochter. Menno heeft een hoogtemaat van 1,64 meter en een verwantschap van 18,7%. De moederlijn van Menno voert ook terug op de stamboekhengst Obe 314. En uit deze merrielijnen komt ook de bekende en goed fokkende dochter van Eibert 419, Silke van de Ridderdiek, model AAA van de familie Duiven uit Hartwerd. En de liefhebbers van tuigpaardgenen, ook Karsten R. en Pieter Paul, twee bekende tuigpaarden van Weile Frits de Jong, komen uit deze lijn. With number 71, you see Menno van de Ridderdiek. And Menno is 1.64, height at withers, and kinship is 18.7%. He descends from mare line 133, and that's the same mare line as Obe 314 descends from. He is a star mare from Beert as a mother, and his grandmother is a star mare from Ulbert 390. It is dam line you will also find Silke van de Ridderdiek, and she's a model AAA mare from Eibert 419. En Menno is bred and owned. Hij is gefokt en in eigendom van de familie Duiven-Lettinga uit Hartwerd. Met nummer 72, Nikle G.L. Nikle is een zoon van IJzer 489. Hij heeft een stokmaat van 1,61 meter en zijn verwantschap is 17,3%. Nikle komt uit de merriestam 50. En zijn moeder is Hermine G.L., de stermerrie van Sape 381. En zijn grootmoeder is een stermerrie van Doeken 287. En de derde merrie in lijn is Gea, sterpreferent. En vervolgens komen we Namke, de modelpreferente merrie, bekende merrie uit stam 50 tegen. Nikle heeft een behoorlijke bekende halfbroer en dat is Feitse GL. Dat is een zoon van Aan 416 en die maakte furoren in de tuiging met Leslie Agricola. With number 72 you see Nikle GL. Nikle is a son of IJzer 489 and his dam is a star mare from Sape 381. Nikle has a height at withers of 161 and his kinship is 17.3%. He descends from mare line 50 and his fourth dam
In his mare line is Namke. She's the famous matriarch from this mare line, the model preferent mare. Nikle is bred and owned. Nikle is gefokt en in eigendom van T. Landman in Oldenzaal. En met 72 zijn we nu gekomen tot het oordeel van deze groep 9 van deze tweede dag op de eerste bezichtiging. En dat betekent dat u de hengsten 64 tot en met 72 weer opnieuw de baan in ziet komen. Number 72 was the last stallion of this group, group 9. So you'll see the numbers 64 till 72 come back here in the arena to get the results of our stallion committee. En we wachten natuurlijk geduldig op het oordeel van de jury. Het verzoek alvast aan de nummer 64 en de nummer 68 om dit straks even te melden voor de dopingcontrole. Dus nummer 64 en 68 graag melden voor de dopingcontrole. Dag 1 van de eerste bezichtiging heeft inmiddels al 23 hengsten opgeleverd die zich gaan melden in Leeuwarden voor de tweede bezichtiging. En bij die 23 kersverse sterhengsten
waren 4 zonen van Mathies. 504. En ook hij laat met deze eerste bezichtiging zijn eerste nakomelingen zien. De jury is eruit. Ik geef het woord aan juryvoorzitter Piet Bergsma. Ja, dankjewel. De eerste groep van onze tweede dag. We zijn voortvarend weer begonnen op het straatje. We zijn met z'n allen snel er doorheen gegaan. Het kan ook niet sneller en het hoeft ook niet sneller. Het moet zijn tijd en aandacht hebben. Ik begin met nummer 64, tweede bezichtiging. Nummer 65, tweede bezichtiging. Nummer 67, tweede bezichtiging. Nummer 68, een paard met een voldoende edelhoofd, zou iets meer neklengte kunnen hebben. Het paard heeft ook iets onderhals, heeft een voldoende lange hals. Het schouder is ietsje steil, wel lang, sterke bovenlijn. Het kruis zou iets meer lengte kunnen hebben. Het paard zou in stap wat ruimer en ook iets takmatiger kunnen lopen. En heeft, de bewegingsafloop zou ook iets correcter kunnen. In draf heeft hij een iets hoger ritme en mist daar wat balans in. En mag het achterbeen meer tot dragen brengen. De galop mag iets meer bergop. Nummer 69, tweede bezichtiging. Nummer 70, een paard met wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft, zou iets meer neklengte kunnen hebben. Het paard heeft een voldoende lange hals. Het schouder ligt er goed in. Het zou in de rug ietsje sterker mogen zijn. Kruis-lendenpartij is goed aangesloten. Het kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Het paard is licht zabelbenig. Het paard zou in stap, is hij voldoende ruim, maar zou hij iets meer buiging in het spronggewicht mogen hebben. Het paard zou ook iets correcter in de voorbeenstand mogen zijn. De draf is voldoende opwaarts en heeft daar ook een dragend achterbeen. De galop is voldoende opwaarts met ruime sprongen. Nummer 71, tweede bezichtiging. Nummer 72, een paard met een voldoende edelhoofd. Zou ook iets meer neklengte mogen hebben. De hals is iets horizontaal. Heeft een schouder wat een beetje steil is. Ook het middenstuk zouden we graag iets sterker willen zien. Kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Het paard beschikt wel over goede kwaliteit beenwerk. De stap is voldoende ruim, maar zou iets meer door het lichaam mogen stappen. In draf maakt hij veel front, heeft een goed voorbeengebruik, maar zou daarbij ruggebruik mogen hebben en het achterbeen meer ondertreden. In galop is hij wat kort, zou je wat ruimer mogen springen en meer opwaarts mogen springen. En dat is een hele mooie oogst voor deze groep. 5 jonge hengsten zijn doorverwezen naar de tweede bezichtiging. In Leeuwarden volgend jaar de nummers 64, 65, 67, 69 en 71. The results for this group. Group number 9. 5 young stallions got an invitation for the second viewing at the Stallion Show next year in Leeuwarden. And that's are the numbers 64, 65,
67, 69 and 71. En de eerste hengst van groep 10 meldt zich alweer. Dat is nummer 73. Manno Wietske. Een zoon van Teun 505. En Manno Wietske heeft een stokmaat van 1,63 meter en een verwantschap van 18,6%. Hij komt uit de merriestam 2. En dat is de geweldig fokkende Sineda-lijn van Anne Oosterbaan uit Tjumarem. De moeder van Manno Wietske is Bieke Wietske, een stermerrie van Alwin 469. En daarna volgen maar liefst 5 preferente merries, waaronder ook de hele bekende Oepke-merrie Vira van Sineda model preferent prestatie. Number 73 is Manno Wietske. He's a son of Teun 505. His height at withers is 1.63 and his kinship is 18.6%. He descends from a great breeding line, mare line 2. His dam is a star mare from Alwin 469 and Manno Wietske is the first offspring of her. And further on in the mare line, we see 5 preferent mares in a row, which one of them is Thira van Sineda, model preferent prestatie, daughter of Oepke 266. An extremely good breeding mare line. Manno Wietske is gefokt door H. Meerding uit Twijzelheide en in eigendom van Tjalling de Boer uit Sint-Johannesga.
Met nummer 74, Nout van Hiskesheim. Nout is een zoon van Teun 505. Hij heeft een hoogste maat van 1,63 meter en een verwantschap van 18,1%. Nout komt uit de merriestam 30. En hij is een zoon van de sterpreferente Vardau G, een dochter van Beert 411. En zijn moeder werd al preferente op basis van haar eerste 4 nakomelingen. Vervolgens komen we in de moederlijn tegen Welmoed G, een stamboekmerrie van Erik 351, gevolgd door een stermerrie van Jacob 302. With number 74, Nout van Hiskesheim, a son of Teun 505. His height at withers is 1.63 and his kinship 18.1%. Nout descends from Mareline 30. His dam is a star preferent mare from Beert 411. And this dam became preferent after her first 4 offsprings. So that's pretty fast. Nout is gefokt en in eigendom. Nout is bred and owned by Mrs. C. Posma ex Mora. Nummer 75, Janto van Ilo. Janto is een zoon van Tiede 501. Hij heeft een hoogtemaat van 1,64 meter en zijn verwantschap is 17,7%. Janto komt uit de merriestam 38. En dat is de merrielijn, de bekende Wijtjelijn. En die vinden we dus ook terug. Deze moeder van de hengsten Tjerk 328 en Jurre 284 in zijn moederlijn. Zijn moeder is Wietske van de Olde Mettemoorten, een stermerrie van Duitse 420. Grootmoeder is stermerrie Famke van Ichten van Teunus 332. Gevolgd door Marit B., model preferente dochter van Oege. En dan volgde Wijkje, model preferent prestatie.
Janto van Ilo, you see here, this is number 75, a son of T, the 501. His height at Withers is 1.64, his kinship 17.7%. He descends from mare line 38. His dam is Wietske van de Olde Mettenmotor. She's a star mare from Deutschen 420. And further in his dam line you'll find Wijkje, the famous Wijkje, the stallion mother of Tjerk 328 and Jurre 284. Janto is gefokt. He's bred bij Berends Menninga uit Ilau en owns in eigendom bij de familie Age-Okkema uit Siegerswoude. Met nummer 76, Moense van de Sandobbe. Moense is een zoon van Teun 505. Hij heeft een hoogtemaat van 1,60 meter en een verwantschap van 18,5%. Hij komt uit de merriestam 50 en daarvan zijn de meeste inzendingen voor deze eerste bezichtiging. En merriestam 50 is ook de grootste merrielijn die ons stamboek rijk is. Moense's moeder is een stermerrie van Alwin 469. Gevolgd door een stermerrie van Jasper 366 en een stermerrie van Vetse 349. With number 76, you see Moense van de Sandobbe. Moense has a height at Withers of 1.60 and his kinship is 18.5%. He descends from mare line 50 and that's the biggest mare line in our stadbook and also the mare line with the most sons in this first viewing. Moense's dam is a star mare from Alwin 469 and Moense was her first foal. The second mare line is the star mare Iseline, a daughter of Jasper 366. And the next dam line is a star mare from Vetse 349. Moense is bred and owned. Moense is gefokt en in eigendom van W.E. van der Velde uit Koudem.
Nummer 78. Met nummer 78 Magic Mike van Zomerstaten. En Magic Mike is een zoon van een Tiemen 503. Hij heeft een hoogtemaat van 1,60 meter en een verwantschap van 18,7%. Magic Mike komt uit Merrie stam 8. Zeer goede fokkende stam binnen ons stamboek. Hij is een zoon van Victoria van Zomerstaten, Kroonsport, A-merrie van Norbert 444, gevolgd door de preferente prestatiemerrie Hinke van de Broekstraat van Onne 376. Een halfzus van zijn moeder is Zilverschoon van Zomerstaten. Een dochter van Hessel 480 en zij werd als 3-jarige kampioen op de fokdag bij het Friese paard in Hilvarenbeek. With number 78 you see a Magic Mike van Zomerstaten. Magic Mike has a height at withers of 1.60 and his kinship is 18.7%. He's a son of a Tiemen 503 and his dam is Victoria van Zomerstaten, a Crown Sport A-mare from Norbert 444. And the second dam in line is the preferent prestatiemerrie, a mare from Onne 376. He descends from mare line 8, and that's a very good breeding line in our studbook. A half-sister of his mother, Zilverschoon van Zomerstaten. She's a daughter by Hessel 480, and she became champion as a 3-year-old at the breeding day, het Friese paard in Hilvarenbeek. Magic Mike is bred bij Zomerstaten in Mijns-Heerenland en owned by Afton Mora Friesians in Jonsdorp. Magic Mike is in eigendom van de Zweedse fokkerij Afton Mora Friesians en gefokt door Zomerstaten in Mijns-Heerenland. Nummer 79, Obbe van de Lange Ekers. Obbe is een zoon van Teun 505. Hij heeft een stokmaat van 1,66 meter en een verwantschap van 18,3%. Obbe komt uit de Merrie stam 19. En hij is een zoon van Wobbegje van de Lange Ekers, een stermerrie van Hessel 480. Gevolgd door een stamboekmerrie van Chalbert
460. En dan een sterpreferente Maartje. Een dochter van Thomas, 327. Obbe komt uit dezelfde merrielijn als Bikkel, 470. With number 79, you see Obbe van der Lange Ekers. Obbe's height at withers is 1.66 and his kinship is 18.3%. He's a son of Teun, 505, and he descends from mare line 19. His dam is a star mare from Hessel, 480. And the next dam in line is a studbook mare from Chalbert, 460. Then a star preferent mare of Thomas, 327. Obbe descends from the same mare line as studbook stallion Bikkel, 470. Obbe is gefokt en in eigendom. Is bred and owned by H. Bakker in Haskehoorde. Met nummer 80, Meindert Utewester 1. Meindert is een zoon van Tiede 501. Hij heeft een hoogtemaat van 1,59 meter en een verwantschap van 18,4%. Meindert komt uit de merriestam 110. Zijn moeder is Boukje Gerlinde K, stermerrie van Leffe 306. En zijn grootmoeder is een stermerrie van Ulke 338. Gevolgd door de sterpreferente Pronkje. En zij is een dochter van Reitse 272. Mocht Meindert nu ster worden vandaag, dan maakt hij meteen zijn moeder preferent. Hij komt uit de merrielijn 110. En verderop in de moederlijn komen dan ook Neenke tegen. De bekende stammoeder van merrielijn 110, gefokt door Pauke de Boer. En ook stamboekhengst Nano 372 komt uit deze merrielijn. With number 80, he's already the last stallion of this group 10. Meindert Utewester 1. And Meindert is a son of Tiede 501. His height at withers is 1.59. His kinship 18.4%. Meindert's dam is a star mare from Leffert 306. And when Meindert becomes star today, his dam becomes preferent.
The mare line mine descends from is mare line 110, and also Stadbook stallion Nano 372 comes from this line. En Meindert is gefokt en in eigendom. Meindert is bred and owned bij de maatschap Peter Kamminga uit de Westereen. En we wachten in deze groep 10 weer op het oordeel van onze hengstenkeuringscommissie. En het verzoek is aan de hengsten met nummer 74 en nummer 78 om zich te melden bij de dopingcontrole. Nummer 74 en nummer 78 straks graag naar de dopingcontrole. En
Met de uitslag van deze groep gaan we straks door met de groep 11. In groep 9 hadden we al 5 jonge hengsten die door mogen naar de tweede bezichtiging, waarvan 4 zonen van Teun. En alle aandacht gaat nu uit naar onze hengstenkeuringscommissie voor het resultaat van deze groep 10. Ja, dankjewel. Het was genieten in deze groep. Nummer 73, tweede bezichtiging. Nummer 74, tweede bezichtiging. Nummer 75, tweede bezichtiging. Nummer 76, paard met een edel hoofd. Heeft een lange hals die verticaal is. Heeft een goede schouderligging. Paard zou in de rug iets sterker mogen zijn. Is op de lenden een beetje strak. Heeft een voldoende lang kruis. Paard zou in de stap iets ruimer mogen zijn en iets meer buiging in zijn sprongen mogen hebben. In draf heeft het paard veel buiging in de sprong, maar het achterbeen mag meer tot dragen. In galop is hij voldoende ruim gesprongen, mag hij iets meer bergop. Nummer 78, tweede bezichtiging. Nummer 79, tweede bezichtiging. Nummer 80, een paard met een edel hoofd, veel halslengte. Ook een goede schouderligging, zou in de bovenlijn iets geslotener mogen zijn. Kruisje zou iets meer lengte mogen hebben. In stap heeft het paard, zou je iets meer ruimte mogen maken en ook iets meer door het lichaam mogen stappen. In draf heeft hij veel voorbereiding en is hij veel snelheid nodig, maar zou hij meer te dragen mogen komen. In galop is hij nog wat onstuimig en mag hij meer opwaarts galopperen. En dus wederom een hele mooie oogst uit deze groep 10. Mogen 5 jonge hengsten door naar de tweede bezichtiging. En ik quote nog maar even onze juryvoorzitter. Het was genieten. Met de nummers 73, 74, 75, 78 en nummer 79. From this group, 4 stallions got an invitation for the second viewing in Leeuwarden in January. And it's are the numbers 73, 74, 75, 78 and 79.
En van groep 11 ziet u nu nummer 81. Dat is Olke R. Olke R heeft een hoogste maat van 1,61 meter en een verwantschap van 18,2%. Olke is een zoon van Tiede 501 en hij komt uit de merriestam 145. Nummer 81 is niet regelmatig. Kan de kooi verlaten. Naar de nakeuring. En het was een korte tijd van roem voor Olke R, nummer 81. Hij gaat naar de nakeuring. And you see number 81. He's not completely regular in his movements. And he gets another opportunity at the nakeuring next week. En dames en heren, u ziet nu in de ring nummer 82 Mark Lauwers. En Mark heeft een hoogtemaat van 1,62 meter en een verwantschap van 18,2%. Mark is een zoon van Tjalle 454. En zijn moeder is Amanda Lauwers en zij is een stamboekmerrie van Deutschen 420. En de merrielijn gaat verder met een stermerrie van Jurjen 303. En dan een sterpreferente dochter van Tamme 276. Mark Lauwers komt uit de lijn van Vetse Veldstra uit Joure, de Van Veldbos paarden. With number 82 you see Mark Lauwers. That's the name of the stallion. He's a son of Tjalle 454. His height at withers is 1.62 and his kinship is 18.2%. His dam is a Stadboek mare of Deutschen 420. And the next mare in line is a star mare from Jurjen 303. Mark descends from mare line 100. And that's the mare line from Vetse Velstra, the so-called Van Veldbos horses. Mark Lauwers is bred and owned. Hij is gefokt en in eigendom van de J.H. Boersma uit Kolmerpomp.
En met nummer 83 ziet u in de ring Niek van Slappeterp. Niek is een zoon van Teun 505. En zijn moeder is de welbekende, wereldberoemde Wiltje A. Model preferent prestatie AA en oud-kampioene van de centrale keuring. En dochter van Theeuwers 389. De tweede merrie in lijn is de stermerrie Eefje A van Jasper 366. En dan volgt een sterpreferente dochter van Challing 235. Niek is dus, komt dus uit een heel mooi nest. Hij is een halfbroer van Detmer 519. Zoon van Alwin 469, die inmiddels in Mexico aan het werk is. En ook Hiltje van Kleiterp. Kroon AAA Merrie. Een dochter van Johannes 484 is een halfzus van deze Niek. With number 83 you see Niek van Slappeterp. Nummer 83 mag de kooi verlaten. Hij is niet te beoordelen op dit moment. Mag later weer terugkomen. Eerst maar zien dat hij wat rustiger wordt. And our stallion committee asked 83 to leave the ring. He can come back at a later moment when he has a little bit more rest. It's now too difficult to judge him. En dames en heren, ook het verzoek op de tribune om een klein beetje rust in te bouwen, zodat de hengsten allemaal even eerlijke kansen krijgen. Dus graag stilte, wat meer stilte op de tribune. En nummer 84 is Olmar van het Soeskushof. Olmar is een zoon van Tiede 501. Hij heeft een hoogtemaat van 1,64 meter en een verwantschap van 18,5%. Olmar is een zoon van Pjijke van Zorg en Genot. Een kroon AA-merrie van Norbert 444. En de tweede merrie in lijn is stermerrie van Onne 376. Gevolgd door Femke van der Heijkant, de stermerrie van Anne 340. Olmar komt uit een merrielijn die de laatste jaren hele goede keuringsmerries aflevert. Here you see number 84, Olmar van het Soeskushof. Olmar has a height width of 1.64 and his kinship is 18.5%. He descends from mare line 50, sired by Tiede 501, and his dam is Pjijke van Zorg en Genot, and she's a crown AA mare from Norbert 444. The next dam in line is a star mare from Onne 376, and the third dam in line is a star mare of Anne 340. Olmar descends from a mare line which has been quite successful on keurings the last few years.
Olmar is bred. Olmar is gefokt door family van Gerwen in Boekel en owned in eigendom bij Stal Chardon in Jorwert. Hengst nummer 85 is absent. Number 85 is absent. So we can continue the program with number 86. 86 is Melis van de Kadik. Melis is een zoon van Teun 505. Hij heeft een stokmaat van 1,65 meter en een verwantschap van 17,6%. Melis is een zoon van Tooske van de Kadik, de sterpreferente merrie van Jasper 366. Gevolgd door Tetske van de Kadik. Een sportpreferente A-merrie van Erik 351. En de volgende merrie in lijn is de sterpreferente prestatiemerrie Welly van Heerke 254. Melis komt uit een succesvolle merrielijn. Afgelopen jaar werd zijn halfzus Koosje van de Kadijk, de dochter van Bartele 472, die werd ze voorlopig kroon op de centrale merriekeuring. With number 86, you see Melis van de Kadijk. Melis is a son of Teun 505. His height at Withers is 1.65 and he has a kinship of 17.6%. Melis' dam is Tooske van de Kadik and she is a star preferent daughter of Jasper 366. And the second dam in line is Tetske van de Kadik and she is a sport preferent A-mare from Erik 351. So Melis comes from a quite successful dam line. He has a half-sister who became preliminary crown at the last mare inspection this year. And he also had a half-brother who came to the presentation days in 2021. Melis is bred and owned. Melis is gefokt en in eigendom van Harry de Boer uit Sint-Johannesga.
En zo zijn we alweer toegekomen aan de laatste hengst uit deze groep 11. En dat is nummer 87, Nero van het Maarsensveen. Nero heeft een stokmaat van 1,61 meter en een verwantschap van 18,2%. Hij is een zoon van Teun 505. En zijn moeder is Zierda Chalina AB, een ster dubbel A-merrie van Alwin 469. Zierda Chalina werd dit jaar na 3 eerdere pogingen, vergeefse pogingen, ster en ook nog met een eerste premie. Nero komt dus uit een sterke moederlijn van stam 2, die zijn oorsprong vindt bij Anneke Kuipers-Brouwer in Jelsum. De tweede moeder is een stermerrie van Bente 412, gevolgd door Femi B, de sterpreferente dochter van Peke 268. With number 87 you see Nero van het Maarsensveen. Nero has a height at width of 161 and he has a kinship of 18.2%. He's a son of Teun 505 and his dame is Zierda Chalina AB. She's a star double A mare from Alwin 469. And Zierda Chalina, his dame, she became a star mare with a first premium this year. After 3 not that successful attempts in the keuring, she finally became star. And her dam is also a star mare from Bente 412. And then the third dam in line is Femi Bay. She's a star preferent mare of Peke 268. And that means that Nero descends from mare line 2. And it's a very successful, strong breeding line, which originates from Anneke Kuipers-Brouwer in Jelsum. Number 87 is bred and owned. Nero is gefokt in eigendom van mevrouw G. Schalkwijk-Algera in Maarsen.
En de uitslag van groep 11. Er zijn nog 4 jonge hengsten overgebleven en het woord is aan onze voorzitter Piet Bergsma. We beginnen met nummer 82. Paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals, die iets horizontaal is. Een goede schouderligging. De rug zou iets sterker mogen zijn en het kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Paard wat in stap wat ruimer zou mogen zijn en ook iets makkelijker door zijn lijf zou mogen stappen. In draf is hij voldoende ruim, maar mag hij meer buiging in zijn sprong en zou hij iets meer souplesse in zijn lijf kunnen hebben. De galop is voldoende opwaarts, maar ook daarin zou je iets meer lichaamsgebruik mogen hebben. Nummer 84, tweede bezichtiging. Nummer 86, paard met een voldoende edel hoofd. Heeft een hals die iets meer lengte zou kunnen hebben en komt ook iets diep uit zijn borst. Heeft een goede schouderligging. De rug zou ietsje sterker mogen zijn. Op de lende is hij een beetje strak. Kruis is voldoende van lengte, maar iets hellend. In stap is hij voldoende ruim, maar zou hij iets meer lichaamsgebruik kunnen hebben. In draf heeft hij wat een hoger ritme, veel voorbeen, maar het achterbeen mag meer onder het lichaam treden. In galop heeft hij, zou hij iets meer sprong mogen hebben en ook meer bergop. Nummer 87, tweede bezichtiging. En dat betekent 2 nieuwe sterhengsten. Nummer 84 en nummer 87. En het verzoek is aan de nummers 83 en nummer 87 om zich te melden bij de dopingcontrole. Dus nummer 83 en 87, graag naar de dopingcontrole. We have 2 more star stallions, numbers 84 and 87. They got an invitation for the second viewing in January in Leeuwarden. En wij vervolgen het programma met de laatste groep jonge hengsten hier in de arena. Groep 12, de nummers 89 tot en met 96. And we continue the program with the last group here in the arena. And these are the numbers 89 until 96. The young stallions from group 12. That will also be the last group for the break. And then we continue this afternoon again with the young stallions on the street and after that in the arena. But first, group 12, the numbers 89 until 96.
U ziet in de baan nummer 89. Dat is Marnix B.A. Marnix is een zoon van Teun 505. En zijn moeder is Wetterblom van het Tjonge. Stermerrie van Ilke 382. Marnix heeft een stokmaat van 1,60 meter en een verwantschap van 17,2%. Hij komt uit de merriestam 44. En dit is de lijn van Veldman en Zuurmeer. En zit boordevol goede sportpaarden. Een halfbroer van Marnix, dat is Jonker B.A., werd afgelopen jaar ook al aangewezen voor de voorrijdagen. With number 89, you see Marnix B.A. He's a son of Teun 505. His kinship is 17.2% and his height with us 1.60. Marnix's dam is Wetterblom van het Tjonge. She's a star mare from Ilke 382. And the next dam in line is Zonneblom, a daughter star sport mare from Gaia 295. And then the third dam in line is star preferent prestatiemare Peerskeblom, and she's a daughter of Wessel 237. It's dam line 44, and this is mare line full of good sport horses. A half-brother to Marnix, his name is Jonker B.A. He's a son of Johannes, and he made it through the presentation days last year. Nummer 89, nummer 98. Gefokt door de dames Boersma uit Wommels en de eigendom van Jan Wietse de Boer en Emma van der Woude. Bred bij de ladies Boersma in Wommels en owned bij Jan Wietse de Boer en Emma van der Woude in het Heidenskip. Nummer 90. Melle van Meeslands. Melle is een zoon van Tjebbe 500. Melle heeft een stokmaat van 1,63 meter en zijn verwantschap is 18,4%. Melle komt uit de merriestam 70. En zijn moeder is Teblina van het Goor, een ster triple-A-merrie van Alwin 469. En Teblina kreeg die triple-A-score dankzij haar IBOP van 84 punten. Waarbij ze voor achterbeengebruik, houding, balans en front en impuls een 8 kreeg. Teblina van het Goor is bovendien het afgelopen jaar kampioen geworden op de Fokdag
op de Schelling. De tweede moeder in deze lijn is Elisabeth van het Goor. Zij is een stermerrie van Olget 445. Gevolgd door Jitske van Vieldzicht, sterpreferente merrie van Leffe 306. En dan komen we uit bij Lisebeth, sterpreferent. En een van de stammoeders van merrielijn 70, de overbekende Vieldzichtlijn. Nummer 19 is Melle van Meeslands. He's a son of Tjebbe 500. His height at withers is 1.63. His kinship is 18.4%. De dam of Melle is Tibrina van het Goor. She's a star triple A mare sired by Alwin 469. And she deserved a triple A predicate thanks to an IBOB of 84 points. And Tibrina also became a champion on the breeding day at the Isle of Terschelling last year. Melle descends from mare line 70 and quite a well-breeding line, the Van Vieldzicht line, with lots of star preferent mares. Melle's breeder is, Melle's fokker is Janine Venema. En Melle is owned, hij is in eigendom van Janine Venema en Peter Terpstra. Met nummer 91, Jan Hendrik Utewester 1. Jan Hendrik is geboren in 2019. En hij heeft inmiddels een ster, een dubbel A-predicaat. Jan Hendrik is een zoon van Ulbran 502. Hij heeft een stokmaat van 1,65 meter. En zijn verwantschap is 17,3%. Jan Hendrik komt uit merriestam 40. Zijn moeder is Vicky van Stallinde en zij is een sterdochter van Wikke 404. Gevolgd door een vrouwtje van Unia Staten, een ster A-merrie van onder 376. En dan komt Sjoeke van Unia Staten, sterpreferent prestatie van Bonne 341. Jan Hendrik is aangewezen voor de halve finale van de Frisian Talent Cup. En hij haalde inmiddels al een dubbel A-predicaat dankzij een aangespannen proef van 78,5 punten. Number 91 is Jan Hendrik uit de Westen 1. And this is a well-known territory for him. He's already a star stallion with a double A predicate. So he's been here before, a son of Ulbran 502, and his dam is a star mare from Wikke 404. He descends from mare line 40, and that's also the mare line where the Stadboek stallion Jude 473 comes from. Jan Hendrik has selected himself for the Frisian Talent Cup, and that's the young dressage competition for 3-year-old Frisian horses. Jan Hendrik is gefokt en in eigendom. De stallion is bred and owned bij de maatschap Peter Kamminga uit de Wester 1.
In de arena ziet u nummer 92. En dat is Neron W. van Pixen. En Neron is een zoon van Teun 505. Hij heeft een stokmaat van 1,64 meter en een verwantschap van 18,1%. Neron komt uit de stam 15. En hij heeft een zeer aansprekende merrielijn achter zich. Zijn moeder is Wietse dame W. van de Pixen, een kroon dubbel A-merrie van Pier 448. En Wietse dame die werd kampioen op de fokdag van het Friese paard in Wolvenga. En in de tweede merrie is Chic du Chardonnay, stermerrie van Jelke 367, gevolgd door Lies van Bommelstein, een modelpreferente merrie van Lute 304. En dan komen we bij Chique Dame S, de modelpreferente prestatiemerrie, die maar liefst 3 model-nakomelingen leverde. Een merrielijn dus boordevol kwaliteit en fokkracht. With number 92 you see Neron W. van de Pixen. Neron is a son of Teun 505. And his dam is Wietse dame. And she's a crown double A mare from Pier 448. She became a champion at the breeding day in Wolvenga a couple of years ago. And she descends from mare line 15. This is a mare line full of quality and breeding power. The fourth mare in line from Neron is Chique Dame S. She's a model preferent prestatiemare and she already delivered 3 model mares. So quite an impressive pedigree of number 92. En Neron is gefokt en in eigendom. Neron is bred and owned bij René Wijnstra uit Daarler. Nummer 93, Marijn S.G. Een zoon van Oelbrand 502 met een stokmaat van 1,66 meter en een verwantschap van 18,1%. Marijn is een zoon van Tessa van Grote Gast, de stermerrie van Tjalle 454. En hij komt uit de merriestam 46. Zijn grootmoeder is Wieke V.,
Een voorlopige kroonmerrie van Eibert 419. En de derde merrie in lijn is een stermerrie van Leffert. Gevolgd door wederom een stermerrie. Kwaliteitsvolle merries, zoals Martje Marieke, kroonpreferent prestatie, AAA. Een dochter van Volker 353. En ook Eke Marieke, kroonsport AAA. Een dochter van Tjalke, komen uit deze moederlijn. Number 93 is Marijn SG. He's a son of Ulbran and descends from mare line 46. His dam is Tessa van der Grote Gast. She's a star mare of Challe 454. And the next dam in line is a star mare from Eibert 419. This Wieke V, she became a preliminary crown. It's a mare line with more quality mares like Martje Marieke, crown preferent prestatie AAA, a daughter of Volkert 353. And also Eke Marieke, crown sport AAA, a daughter by Tjalke 397. Marijn has an height at withers of 1.66 and a kinship of 18.1%. He's bred and owned en Marijn is gefokt en in eigendom van S. Gilliam uit Hennaert. Nummer 94, Mebius van stal Pauwels. Mebius heeft een hoogtemaat van 1,67 meter en een verwantschap van 18,5%. Hij is een zoon van Tiemen 503. En zijn moeder is Kruif van de Shamrock, een stermerrie van Hessel 480. En dan volgt Tessa van der Gonda, een sterpreferentenmerrie van Beert 411. Gevolgd door Sanneka, sterpreferent en dochter van Anne 340. Mebius is de eerstgeboren zoon van zijn moeder. En hij komt uit merriestam 13. En daar zitten de goed, zeg maar gerust, de sterk fokkende Gonda-lijn in. Een lijn waar we nog geen stamboekhengsten uit hebben. Dus wie weet voor Mebius. With number 95, this is Mebius van stal Pauwels. He is son by Tiemen 503. And he descends from mare line 13. His dam is Kruif van de Shamrock, a star mare from Hessel 480. And Mebius is the firstborn offspring of his dam. The second dam is a star preferred mare of Beert. And the next dam in line is a star preferred mare from Anne 340. It's a good breeding line where we don't have a stadbook stallion out of yet. So there may be chances for Mebius. Number 94, nummer 49, Mebius is gefokt door Chris Pauwels. En is een eigendom, hij is owned bij Germijze Bauma uit Oldenborn.
Met nummer 95 ziet u hier Nikele B. Nikele is een zoon van Teun 505. Hij heeft een hoogtemaat van 1,61 meter en zijn verwantschap is 18,4%. Hij komt uit merriestam 117 en zijn moeder is de kroon AA merrie Tetje B en zij is een dochter van Beert 411. De volgende merrie is een sterpreferente prestatiedochter van Reitse, gevolgd door de sterpreferente Aukje T en zij is een dochter van Naan 264. De grootmoeder van Nikele heeft een IBOP afgelegd met 81 punten. En zij leverde inmiddels een sterpreferente dochter, een kroon AA-dochter en nog een keer een kroon AA-dochter. En Nikele komt uit de merrielijn waar ook de stamboekhengst Hilbrand 525 uit voortkomt. With number 95 you see Nikele B. He has a kinship of 18.4%. And his height at withers is 1.61. He's sired by Teun 505. And his dam is Tetje B, a crown AA mare from Beert 411. He descends from mare line 117. And it's the same mother line as the Stadboek stallion Hilbrand 525. His grandmother is Geertje and she's a star preference prestatiemare from Reitse 272. And she already delivered a star preferent mare and 2 crown AA mares. Nikele is bred. Hij is gefokt door Willem Bunt uit Holten. En het is owned bij Lammet Posma en Tjalling de Boer uit Sint-Johannesgaap. En met nummer 96 zijn we alweer aan de laatste hengst toe van groep 12. De laatste hengst ook voor de komende middagpauze. Nummer 96 is the last stallion from group 12. Het is Malibu van Stal Brandsma. En Malibu heeft een hoogtemaat van 1,64 meter. En een verwantschap van 18%. Zijn vader is Olbran 502. En hij komt uit de merriestam 25. Uit de overbekende en sterk fokkende Leijendekkerlijn. Zijn moeder is Maaike B. Een kroon AA merrie van
Challe 454. Gevolgd door Antje L. Een stersport dubbel A-merrie van Olof 315. Verderop in zijn afstamming een sterpreferente Oegedochter. Gevolgd door een sterpreferente prestatiemerrie. Een halfbroer van Malibu, Faike B., een zoon van Marcus 491, werd in 2020 al aangewezen voor de voorrijdagen. Nummer 96 is Malibu van Stal Brandsma. He is a height width of 1.64 and his kinship is 18%. He's tired by Ulbran and his dam is Maaike B. and she's a crown double A mare from Challe 454. He descends from mare line 25 and that's also the well-known good breeding line of Lion Decker. His dam is a crown double A mare. His grandmother is a Star Sport double A mare from Olaf. And the next dam in line is Star Preference. And the next one, Star Preference Prestatie. So a line with lots of predicates. A half-brother to Malibu is Faike B., a son of Marcus. And he got an invitation for the presentation days in 2020. Number 96, Malibu. He is bred and owned. Nummer 96 is gefokt in eigendom van Abe en Monique Brandsma van der Meij uit Witmarsum. En dat is een volle bak voor groep 12. 8 jonge hengsten. Die allemaal hopen op een uitnodiging voor de tweede bezichtiging. En u weet het allemaal, die vindt plaats in de Leeuwarden. Op donderdag 12 en vrijdag 13 januari. Beide middagen zullen volgepland worden met de tweede bezichtiging. It's a full house in this group 12. 8 young stallions who all hope for a place at the second viewing in Leeuwarden in January. We hope you have all marked it in your agendas in January from 12 until the 14th. We have the Stallion Show with on Thursday and on Friday in the afternoon the second viewing. And of course the big Stallion Show on Saturday with
a lot of audience. So everybody's really looking forward to that. After 3 years online, it's going to be a big party with a full house. Nummer 89, paard dat voldoende edel in zijn hoofd is. Zou iets meer neklengte kunnen hebben. Heeft een lange hals die verticaal geplaatst is. Schouder is schuin. Rug zou ietsje sterker mogen zijn. Ook de verbinding lenden en kruis is ietsje strak. Kruis is voldoende van lengte. Paard zou in stap wat meer ruimte mogen maken en ook wat taktmatiger mogen stappen. In draf is een ritme wat hoog en mist hij wat lichaamsgebruik. En souplesse, het achterbeen zou meer tot dragen mogen komen. De galop blijft wat neerwaarts. Nummer 90, een paard met een edel hoofd. Zou ietsje meer nek kunnen hebben. De hals is voldoende van lengte, ietsje horizontaal. Heeft een iets steil schouder. De rug is wat gerekt in het middenstuk. Hij zou in de lendenpartij ook ietsje sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, maar ietsje hellend. Paard heeft een ruime stap, heeft daar ook takt in. In draf wordt hij heel lang en komt het achterbeen er niet onder en zou je dan ook meer ruggebruik mogen hebben. In galop mag hij meer bergop en ook iets meer ruimte maken. Nummer 91, tweede bezichtiging. Nummer 92, tweede bezichtiging. Nummer 93, tweede bezichtiging. Nummer 94, tweede bezichtiging. Nummer 95, een paard met een edel hoofd. Heeft ook een lange hals die goed geplaatst is. Heeft een schuin schouder. Ook in de bovenlijn is het paard voldoende sterk. Kruis is voldoende van lengte. Paard zou in stap meer takt mogen hebben. Is af en toe kort lang. Hij is aan zijn voorbeen ook nogal wat week gekoot. In draf heeft het paard een hoog ritme en mag hij meer tot dragen. En is daarbij ook heel veel snelheid nodig om goed in balans te blijven. In galop is het paard wat onstuimig en mag hij meer bergop. Nummer 96. Paard wat een iets lang hoofd heeft. Heeft voldoende nek. De hals zal iets meer lengte mogen hebben. Heeft een schouder wat goed van ligging is. In het middenstuk zou je het paard wel ietsje sterker willen zien. Ook vooral kruis-lendenpartij zou je ietsje sterker willen zien. Het kruis is voldoende van lengte, maar erg hellend. Het paard heeft voldoende kwaliteit in de benen.
De stap is voldoende ruim, maar zou taktmatiger mogen. In draf blijft hij wat neerwaarts, heeft hij voldoende ruim, maar komt hij niet tot dragen. In galop is hij voldoende opwaarts, maar zou hij meer sprong en ook iets meer coördinatie mogen hebben. En dat waren de weer 4. De nummers 91, 92, 93 en 94 zien we heel graag weer terug in Leeuwarden met de tweede bezichtiging. And again, 4 stallions with an invitation for the second viewing. The numbers 91, 92, 93 and 94. It means that we have the Stallion Committee has selected 16 stallions for the second viewing. We will continue the program after the break. We gaan na de lunch weer door, dames en heren. Om 1 uur vervolgen wij het programma. At 1 o'clock we'll be back.
Goedemiddag, dames en heren. Klokslag 1 uur en we zijn alweer volop aan de gang met de volgende groepen. We beginnen zo dadelijk met 97 op het straatje. En u ziet hier de lineaire score van de hengsten. En daarna gaan ze het straatje op en rond een uur of 3 gaan we weer naar de arena. Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome in part 2 of the first viewing and the second day. We continue our program with number 97 until number 128. And of course we start at the street. With number 97. Here we go, number 97, Ludwig van Boenkarten. Ludwig heeft een verwantschapspercentage van 18,1. Een zoon van Alwin 469 en zijn moeder is Wubbertje Stersport Amerie van Lutse 305. Ludwig is gefokt en in eigendom van Vanessa Boenkarten, Baar Freilingen uit Duitsland. Number 97 is Ludwig van Boenkarten, a son of Alwin 469, and he has a kinship of 18.1%. And Ludwig is bred and owned by Vanessa Boenkarten. His height at Withers is 1.59. Hij heeft een stokmaat van 1,59 meter. En nummer 98, Markies van Wetterzicht. Markies heeft een stokmaat van 1,67 meter en een verwantschapspercentage van 18. Markies is een zoon van Jouwe 485 en zijn moeder is Trix V, een kroon dubbel A-merrie van Torben 466. Markies is gefokt en in eigendom van Gert van Dijkhuizen en Margriet Griffioen uit Vollega. Number 98 is Markies van Wetterzicht. He's a son of Jouwe 485. And his dam is Trix V and she's a crown double A mare from Torben 466. Markies has a kinship of 18% and his height at Withers is 1.67. He's bred and owned bij Gert van Dijkhuizen en Margriet Griffioen uit Vollega.
Met nummer 99, Melle van de Breesteeg. Melle heeft een hoogtemaat van 1,67 meter en een verwantschapspercentage van 18,2. Hij is een zoon van Menne 496 en zijn moeder is Neeltje van Stal de Lagevoort, een steraanmerrie van Jerke 434. Melle is gefokt door R. van Wordragen uit Rossum en in eigendom van Arno Thomassen uit Lunteren. Nummer 99 is Melle van de Breesteeg. He's a son of Menne 496. And his dam is a star A mare from Jerke 434. He has a kinship of 18.2%. And his height at withers is 1.67. Melle is bred by R. van Woudragen in Rossum and owned by Arno Thomassen in Lunteren. Met nummer 100 op het straatje, Meijen uit Twizel. Meijen is een zoon van Aan 416 en zijn moeder is een stermerrie van Olaf 315. Meijen heeft een verwantschapspercentage van 17,1 en een hoogtemaat van 1,66 meter. Hij is gefokt door T. Huisma in Twijzel. En zij hebben de hengst in gezamenlijk eigendom met de familie Bosma uit Kolmenzwaag. Nummer 100 is Meijen uit Twijzel. En Meijen is een zoon van Aan 416 uit een stermerrie van Olaf 315. Meijen has a kinship of 17.1%. And his height at withers is 1.66. He is bred by T. Huisma in Twijzel and in co-ownership with the family Bosma in Kolmenzwaag.
Op het straatje nummer 101, Kes. Een zoon van Bikkel 470. En zijn moeder is een stermerrie uit Jerke 434. Kes heeft een hoogtemaat van 1,61 meter en een verwantschap van 18,3%. Hij is gefokt door F. Schoenmakers uit Oorschot en in eigendom van P. Nouwen in Helden, Koningslust. With number 101, Kes. He's the son of Bikkel 470 and his dam is a star mare from Jerke 434. Kes has a kinship of 18.3% and his height at withers is 161. Kes is bred by F. Schoenmakers in Oorschot and owned by P. Nouwen in Helden, Koningslust. Nummer 102, Magni W.T. Magni is een zoon van Jouwe 485. En zijn moeder is een stermerrie van Tjerk 328. Magni heeft een hoogtemaat van 1,64 meter en zijn verwantschap is 18,3%. Hij is gefokt door Wil Thijssen uit Meijel en in eigendom van Jos van den Broek uit Horsen. With number 102, you see Magni W.T. He's a son of Jouwe 485. And his dam is a star mare from Tjerk 328. Magni has a kinship of 18.3% and his height at withers is 1.64. He is bred by Wil Thijssen and owned by Jos van den Broek in Horsen.
Met nummer 103, Nassau van de Terpen, een zoon van Menne 496, uit de stermerrie van Rindert 406. Nassau heeft een hoogtemaat van 1,60 meter en een verwantschapspercentage van 18,3. Hij is gefokt en in eigendom van Rudy Rienstra uit Wommels. With number 103, Nassau van de Terpen. He's a son of Menne 496. His dam is a star mare from Rindert 406. He has a kinship of 18.3% and his height at withers is 1.60. His breeder owner is Rudy Rienstra from Wommels. Nummer 104, Olke B. van de Vennehoeve. Olke B. is een zoon van Nane 492 en zijn moeder is Aukje C. Een stermerrie van Beert 411. Olke heeft een verwantschap van 18,2% en een hoogtemaat van 1,66 meter. Hij is gefokt door Henk Bies uit Eem en in eigendom van Henk Bies en mevrouw Visser uit Boedenslaan. Number 104, Olke B. van de Vennehoeve. He's a young son of Nane 492 and his dam is a star mare of Beert 411. He is bred by Henk Bies and owned by Henk in cooperation with Mrs. Visser van Boedenslaan. Olke has a kinship of 18.2% and his height at withers is 1.66.
Nummer 105. Mettenele Flanango, VH. Een zoon van Omer 493. En de moeder is Wendy BL, een stermerrie van Ulbe 390. Mettenele heeft een stokmaat van 1,66 meter en een verwantschapspercentage van 17,1. Zijn fokker is AJTH van Hal uit Gendringen. En de eigenaren gebroeders Van Manen en Arno Thomassen. Nummer 105 is Mettenele Flanago, VH, a son of Omer 493. And his dam is a star mare from Ulbert 390. Mettenele has a kinship of 17.1%. And his height at withers is 1.66. His breeder is AJTH van Hal, Gendringen, and he is owned bij de gebroeders Van Manen en Arno Thomassen. En nummer 106, Mart van stal Brandsma. Mart is een zoon van Teun 505. En zijn moeder is Grietje van het Hiem. Een kroonsportmerrie van Norbert 444. Mart is gefokt door Abe en Monique Brandsma van der Meij. En een eigendom van Jelle Kleinstra uit Groningen. Mart heeft een stokmaat van 1,63 meter en een verwantschapspercentage van 18,3. With number 106, Mart van de stal Brandsma. He's a son of Teun 505. And his dam is a crown sportsmare from Norbert 444. Mart has a kinship of 18.3%. And his height at withers is 1.63. Mart is bred bij Abe en Monique Brandsma en owned bij Jelle Kleinstra.
Met nummer 107, Ole van het Hakkeveld. Een zoon van Jouwe 485. En zijn moeder is Renske K. en stermerrie van Jerke 434. Ole heeft een stokmaat van 1,61 meter en een verwantschapspercentage van 18,2. De fokkereigenaar van Ole is H. Bouwman in Wijk en Aalburg. With number 107 is Ole van het Hakkeveld. Ole is a son of Jouwe 485 and his dam is a star mare from Jerke 434. Ole has a kinship of 18.2% and his height with us is 1.61. Ole is bred and owned by H. Bouwman, Wijk en Aalburg. Nummer 108 is afwezig. Number 108 is absent. So it means that we continue the program with number 109. Dus we gaan verder in het programma met nummer 109. En dat is Mente Nilles L.J. En Mente Nilles is een zoon van Jouwe 485. En zijn moeder is Dwarrel L.J. Een kroonsportmerrie van Norbert 444. En Mente Nilles is gefokt door L. Jansma uit E. En in eigendom van Franke de Jong uit Sneek. Mente Nilles heeft een hoogtemaat van 1,64 meter. En een verwantschapspercentage van 18,3. Number 109, Mente Nilles L.J. is a son of Jouwe 485. His dam is a Crown Sportsmare of Norbert 444. His breeder is L. Jansma and E. And his owner Franke de Jong uit Sneek. Mente Nilles has a kinship of 18.3%. And his height with us is 1.64.
Met nummer 110, Nout Boszorg. Nout is een zoon van Jouwe, 485. En zijn moeder is Imtje KM, een ster dubbel A-merrie van Minse 384. Nout is gefokt en in eigendom van de stoeterij Boszorg in Sint-Antonis. Hij heeft een stokmaat van 1,67 meter en een verwantschap van 18,1%. With nummer 110, Nout Boszorg, son of Jouwe 485. And his dam is a star double A mare of Minse 384. Nout is bred and owned by Stoeterij Boszorg in Sint-Antonis. He has a kinship of 18.1% and his height at withers is 1.67. Nummer 111, Menneke van Dulve. Menneke is een zoon van Jouwe, 485. En zijn moeder is Imkje van Panhuis. Imkje is een model, preferente prestatie, triple A-merrie van Jasper 366. Menneke heeft een hoogtemaat van 1,60 meter en een verwantschap van 18,2%. Hij is gefokt door Gabrielle van Tilborg en in eigendom van stoeterij Galloper. With number 111, Menneke van Dulve. He has a kinship of 18.2% and height at withers is 1.60. He is sired by Jouwe 485. En his dam is Imkje van Panhuis, een model preferent prestatie triple A mare from Jasper 366.
His breeder is Gabrielle van Tilburg and his owner Stoeterij Galloper. Nummer 112, Naan van de Vosjes. Naan is een zoon van Sipke, 450. En zijn moeder is Vronie van het Galgendaal, een stermerrie van Beert, 411. Naan is gefokt in eigendom van de familie Vos uit Poederooien. Hij heeft een verwantschap van 17,8% en zijn hoogtemaat is 1,63 meter. With number 112, Naan van de Vosjes. He's a son of Sipke 450. And his dam is a star mare from Beert 411. Naan has a kinship of 17.8%. And his height with us is 1.63. His breeder owner is de familie Vos in Poederooien.
Met nummer 113, Melchior. Een zoon van Epke 474. En zijn moeder is Tjitske B.T. Kroon, dubbel A, Merrie van Norbert 444. Melchior is gevochten in eigendom van B. van Duivenvoorde uit Ommeren. Hij heeft een verwantschap van 17,9% en een hoogtemaat van 1,67 meter. Number 113 is Melchior, a son of Epke 474. His dam is Tjitske B.T. a Crown double A mare from Norbert 444. Melchior is bred and owned by B.B. van Duivenvoorde. He has a kinship of 17.9 and his height at withers is 1.67. Nummer 114. Nef PD van de Zwarte Pronker. Een zoon van Teun 505. En zijn moeder is Lopke van de Zwarte Pronker. Model Sport dubbel A. Dochter van Norbert 444. Nef is gefokt door de familie de Meulenmeester in Heinkensand en in eigendom van Arno Thomassen uit Lunteren. Hij heeft een verwantschapspercentage van 18,8% en zijn hoogtemaat is 1,63 meter. Nummer 114 is Nef, PD van de Zwarte Pronker. He's a son of Teun 505. And his dam is Lopke van de Zwarte Pronker, a model sport double A mare from Norbert 444. Nef has a kinship of 18.8% and his height at withers is 1.63. His breeders are Peter en Dinise de Mulmeester and his owner is Arno Thomassen.
Nummer 115, Jochem van de Polen. Zoon van Maurits 437 en zijn moeder is Riemke van Noordwijk. Een kroonpreferente dubbel A-merrie van Onne 376. Jochem is gefokt en in eigendom van mevrouw Annema Hoekstra uit Hoorns de Zwaag. Hij heeft een verwantschapspercentage van 17,6 en zijn stokmaat is 1,66 meter. Number 115, Jochem van de Polen. He's a son of Maurits 437 and his dam is a crown preferent double A mare of Onne 376. Jochem is breeder owner is Mrs. Annema Hoekstra in Hoorns de Zwaag. His kinship is 17.6% and his height at withers 1.66. Met nummer 116, Maas van de Oude Kleefsebaan. Maas is een zoon van Omer 493 en zijn moeder is Hoopvol Lady van HC de Hoeve. Een kroon dubbel A-merrie van Pier 448. Maas heeft een verwantschap van 17,1% en zijn stokmaat is 1,64 meter. Hij is gefokt door G. van Rossum uit Overasselt. With number 116, you see Maas van de Oude Kleefsebaan. He's a son of Omer 493 and his dam is a crown double A mare from Pier 448. Maas is breeder owner is G. van Rossum Overasselt. His kinship is 17.1% and his height at withers 1.64.
Met nummer 117, Olivier van het Middengras. Olivier is een zoon van Maurits 437. En zijn moeder is Boukje van de Meikade, stermerrie van Jisse 433. Olivier heeft een hoogtemaat van 1,60 meter en een verwantschap van 17,8%. Hij is gefokt en in eigendom van J. Amelaan uit Maarsen. With number 117, Olivier van het Middengras, a son of Maurits 437. En his dam is Boukje van de Meikade, star mare from Jisse 433. Olivier is gefokt in eigendom van J.A. Amelaan Maarsen. He has a kinship of 17.8%. And his height at withers is 1.60. Nummer 118, Olivier de W.R. Een zoon van Omer 493. En zijn moeder is Hortense van Stal Zadelhof, stermerrie van Lodewijk 431. Olivier heeft een stokmaat van 1,69 meter en een verwantschap van 16,7%. Hij is gefokt en in eigendom van mevrouw A. de Wolf Kazant uit Rittem. With number 118, Olivier de W.R. A son of Omer 493. And his dam is Hortense van Stal Zadelhof. And she's a star mare of Lodewijk 431. Olivier has a kinship of 16.7%. And his height at withers is 1.69. His breeder owner is mevrouw Adewolf in Rittem.
Nummer 119, Mattie P. van Dulven. Een zoon van Pier 448. En zijn moeder is Imkje van Panhuis. Modelpreferent prestatie AAA. Een dochter van Jasper 366. Mattie heeft een verwantschapspercentage van 17,9. En zijn hoogtemaat is 1,66 meter. Hij is gefokt door Gabrielle van Tilburg en in eigendom van Stoeterij Galloper in Berkel en Roderijs. With number 119, Mattie P. van Dulven, a son of Pier 448. And his dam is de model preferent prestatie AAA mare Imkje van Panhuis. A daughter by Jasper 366. Mattie has a kinship of 17.9%. And his height at the width is 1.66. He is bred by Gabrielle van Tilburg en owned by Stoeterij Galloper in Berkel en Roderijs. En de nummers 120 en 121 wisselen even. Dat betekent dat u nu eerst nummer 121 te zien krijgt. En dat is Milian R. Milian R. is een zoon van Jouwe 485. En zijn moeder is Leni van Oostenburg, een stermerrie van Deutschen 420. Milian R. heeft een verwantschap van 18%. En de fokker-eigenaar is R. de Jong uit Oude Horne. Number 120 and 121 change places. So we start with number 120, 121 and after that 120. So number 121 is Milian R., a son of Jouwe 485. And his dam is a star mare of Deutschen 420. Milian is kinship is 18%. And his breeder owner R. de Jong, Oude Horne.
Nummer 120, Mans van de Gonda. Mans is een zoon van Teun 505. En zijn moeder is Femke van de Gonda. Stermerrie van Norbert 444. Mans is gefokt door familie Slagers Karnebeek uit Goor en in eigendom van Willem Lokhorst uit Ederveen. Hij heeft een verwantschapspercentage van 18,7 en een hoogtemaat van 1,64 meter. Number 120 is Mans van de Gonda. En Mans is een son of Teun 505. His dam is a star mare of Norbert 444. Mans is bred by the family Slagers Karnebeek in Goor en owned by Willem Lokhorst uit Ederveen. His kinship is 18.7%. His height at width is 1.64. Nummer 122, Jannes van Boengarten. Jannes is een zoon van Sipke 450. En zijn moeder is Niske van de Boppelaan. Een stermerrie van Anders 451. Jannes heeft een verwantschapspercentage van 16,7%. En hij is gefokt en in eigendom van Vanessa Boengarten uit Baar-Freilingen in Duitsland.
Nummer 123, Naan van de Hargeweg. Naan is een zoon van Sipke 450 en zijn moeder is Fenna K, een stermerrie van Dries 421. Naan is gefokt door NJM Kooiman uit Schorel en in eigendom van de gebroeders Tank in Vragende. Naan heeft een verwantschapspercentage van 17,3%. With number 123, Naan van de Hargeweg, a son of Sipke 450. And his dam is a star mare of Dries 421. Naan is bred by NJM Kooiman in Schorel en owned by the Tank Brothers from Vragende. Naan heeft een verwantschapspercentage, een kinship of 17,3%. And his height at withers is 1,62. Zijn hoogtemaat is 1,62 meter. Nummer 124, Mook van de Annehoeve. Mook is een zoon van Teun 505. En zijn moeder is Fernanda de Ster Amerie van Norbert 444. Mook is gefokt en in eigendom van Sjaak en Annette de Wit uit Heemskerk. Hij heeft een verwantschapspercentage van 18,8% en een stokmaat van 1,65 meter. With number 124, Mook van de Annehoeve, a son of Teun 505, and his dam is a star A-mare of Norbert 444. Mook has a kinship of 18,8% and his height at withers is 1,65. He is bred and owned by Sjaak en Annette de Wit, Heemskerk.
En nummer 125, Niels G. van de Rietwei. Niels is een zoon van Teun 505. Groot aandeelhouder op deze eerste bezichtiging. En de moeder van Niels is Berbe van de Rietwei. Sterpreferente prestatiemerrie en dochter van Anton 343. Niels heeft een stokmaat van 1,61 meter en zijn verwantschap is 17,6%. Hij is gefokt door de familie Van de Veen uit Rottevallen. Number 125, Niels G. van de Rietwei. He's a son of Teun 505. And his dam is a star preferent prestatiemare of Anton 343. Niels has a kinship of 17.86%. And his height at withers is 1.61. His breeder owner is the family Van de Veen, Rottevallen. Nummer 126, Otis van de Oostkade. Otis is een zoon van Teun 505 en zijn moeder is Ulrika Tiny W, stermerrie van Norbert 444. Otis is gefokt in eigendom van A.J. van Zwol uit Waarland. Hij heeft een verwantschapspercentage van 18,6 en een stokmaat van 1,62 meter. Number 126, Otis van de Oostkade, a son of Teun 505, and his dam is a star mare of Norbert 444. Otis has a kinship of 18.6%. His height at withers is 1.62. His breeder owner is A.J. van Zwol, Waarland.
En nummer 127, Macho van der Liets. Macho is ook een zoon van Teun 505. En zijn moeder is Mieneke van Kuukherne, stermerrie van Rick 396. Macho is gefokt door Albert Minkema uit Houtenhagen. En hij is in eigendom van Benny van Es en Gosse Pieter Hellinga uit Marum. Hij heeft een verwantschapspercentage van 17,8. En zijn stokmaat is 1,65 meter. With number 127, Macho van der Liets, son of Teun 505. His dam is Mieneke van Kuukherne, a star mare of Rick 396. Macho has a kinship of 17.8% and his height at withers is 1.65. He is bred by Albert Minkema in Houtenhagen and owned by Benny van Es en Gosse Pieter Hellinga in Marum. En we zijn inmiddels toegekomen aan de laatste hengst op het straatje vandaag. Nummer 128, Nanne van de Marne. En Nanne is een zoon van Oelbran 502. En zijn moeder is Therese van de Marne, Kroonsport AA. En een dochter van Tjalle 454. Nanne is gefokt door Douwe van Voeg uit Bolsward. En in eigendom van Edwin van Onselen uit Ansen. Hij heeft een verwantschap van 18% en zijn hoogtemaat is 1,58 meter. With number 128, the last stallion for the short coffee break. And just before the stallions go into the arena, it's number 128, Nanne van der Marne, a son of Oelbran 502. And his dam is a Crown Sport AA mare of Tjalle 454. Nanne is bred by Douwe van Voeken and owned by Edwin van Onselen in Ansen. His kinship is 18%, his height at withers 1.58.
dat waren ze, dames en heren, de groepen op het straatje vanmiddag. Groep 9, groep 10, 11 en 12. En we gaan ze natuurlijk straks terugzien in de kooi in deze arena. Maar eerst even een koffiebreak voor onze juryleden. Dat betekent dat we rond 3 uur weer bij u terug zijn. Tot straks. We have a short coffee break for our judges. And after that, the presentation of the young stallions in the arena. So until 3 o'clock, a small break.
Ja, dames en heren, even weer terug uit de koffiepauze en klaar voor de jonge heren die de arena inkomen in de kooi. Dat is nummer 97 tot en met 128. En heeft trouwens de organisatie wel met u gedeeld dat we vanmiddag om 4 uur een korte pauze hebben? Van pak een beetje 1 uur en 3 kwartier om de voetbalwedstrijd te kijken. En daarna vervolgt dan weer het programma met de jonge hengsten. Geen probleem, nemen we aan, dan gaan we dat doen. Ja, Piet vertelde dat hij rondging met de witte ballen. En ja toch Piet? En Stoffel die bezorgt een biertje hier aan de kant. Dus nou, dat kan niet mislukken, we gaan winnen. Nee, gekheid, we houden u wel wat op de hoogte. Zodat u van alles het beste meekrijgt vanmiddag. We starten met nummer 97. Met de presentatie in de kooi, of in de arena, liever gezegd. We start with number 97. And of course we had a little joke because there's a football game this afternoon starting at 4 o'clock. So we thought maybe we can have a break. But of course we are not going to do that. But we'll keep you posted about the results of the Dutch football team. Today it's all about the Friesian, young Frisian horses. And we start the presentation in the arena with number 97. Nummer 97. Ludwig van Boomgarten. Ludwig is een zoon van Alwin 469. En zijn moeder is Wubbigje, Stersport A. Dochter van Lutse 305. Grootmoeder Ida. Een veulenboekmerrie van Leffert 306. En dan volgt een stermerrie van Reitse 272. Ludwig komt uit merriestam 133. En van oudsher is dit de merriestam van Jan Bosma uit Sint-Nicolaasga. En dan weten de kenners wel wat het betekent, kwaliteitsvolle paarden. Dat moet helemaal goed komen. Ludwig van Boomgarten heeft een schoftmaat van 1,59 meter. En een verwantschapspercentage van 18,1%. Number 97 has a kinship of 18.1%. And his height at withers is 1.59. He's sired by Alwin 469 and Ludwig van Boomgarten is from Mareline 133, which is also well known as the Mareline of Jan Bosma in Sint-Nicolaasga. And Jan Bosma got quite famous with the harness driving with Erna and Ordina B. And those mares are the same line as Ludwig. Ludwig is bred and owned by Vanessa Boomgarten in Bar Freilingen. So he is in German hands. Ludwig is gevochten in eigendom bij Vanessa Boomgarten in Bar Freilingen en dus in Duitsland.
De hengst in de baan is nummer 98, Markies van Wetterzicht. Markies heeft een hoogtemaat van 1,67 meter en een verwantschapspercentage van 18%. Zijn vader is Jouwe 485 en hij komt uit de merriestam 70 uit de superfokkende lijn van Fieldzicht. Een lijn waar ook stamboekhengsten als Tjalle 454, Torben 466 en Tiemen 503 uit voortkomen. De moeder van Markies is Trix V en zij is een kroon AA merrie van Torben 466. Gevolgd door Rikst van Fieldzicht, model preferent AAA, dochter van Minse 384. En de derde merrie in de lijn is Edouw van Fieldzicht, ster preferent prestatie A, dochter van Nano 372. Here you see number 98, it's Markies van Wetterzicht. He is a young son of Jouwe 485. He has a kinship of 18% and his height at withers is 1.67. He descends from Mareline 70 and that's a unique breeding Mareline from Fieldzicht. And also Stadbook Stallions as Tjalle 454, Torben 466 and Tiemen 503. They come from this Mareline. Markies, his dam is a Trix V, a crown AA mare. The second mare is a model preference AAA mare. And then a star preference prestatie A mare. Markies is bred and owned by Gert van Dijkhuizen en Margriet Griffioen uit Vollega. In de baan nummer 99, Melle van de Breesteeg. Melle heeft een hoogtemaat van 1,67 meter en een verwantschapspercentage van 18,2%. Melle is een zoon van Menne 496 en hij komt uit de merriestam 122. Zijn moeder is Neeltje van stal de Lagevoort, een ster A-merrie van Jerke 434. En Neeltje werd in 2016 kampioen op de Fokdag in Limburg. Zijn grootmoeder is een stermerrie van Andries 415, gevolgd door een stermerrie van Fabe 348. Here you see Melle van de Breesteeg.
He's a son of Menne 496. His kinship is 18.2%, and his height at Withers is 1.67. Melle is from Merlijn 122, and his dam is Neeltje van Stal de Lagervoort, Ster A, a star mare of Jerke 434. And Neeltje became a champion in the Limburg on the Fokdag in 2016. His grandmother is a star mare of Andries 415, followed by a star mare of Faber 348. Melle van de Breesteeg is bred. Hij is gefokt door R. van Wordragen uit Rossum. En de stallion is owned. Hij is in eigendom bij Arno Thomassen uit Lunteren. Met nummer 100, Maaie uit Twiesel. Maaie is een zoon van Aan 416. Hij heeft een stokmaat van 1,60 meter en een verwantschapspercentage van 17,1. En de stokmaat is 1,66 meter. Maaie komt uit de merriestam 133. En zijn moeder is een stermerrie van Olof 315. Gevolgd door een stermerrie van Namme 308. En een stermerrie van Rijtse 272. En dan komen we uit bij Diete Suzanne. Een sterpreferente dochter van Oege 267. En de moeder van oud-stamboekhengst Obe 314. With number 100, you see Maaie uit Twiesel. He's a son of Aan 416. His height at Withers is 1.66 and his kinship 17.1%. Maaie has a star mare from Olaf 315 and the grandmother is a star mare from Nammen. And the fourth mare in the row is Diete Suzanne. She is a star preferent mare and daughter of Oege 267. And she's the mother of an old studbook stallion, Obe 314. Maaie is bred bij T. Huisma in Twiesel. And he's owned, hij is een eigendom van T. Huisma in combination with the family Bosma in Kollemer-Zwaag.
En nummer 101 is absent, die komt niet meer in de kooi. Dus we gaan door met nummer 102. We continue with number 102. 102 is Magni WT. En Magni heeft een stokmaat van 1,64 meter en een verwantschapspercentage van 18,3%. Magni is een zoon van Jouwe 485. En zijn moeder is Mijke WT, een stermerrie van Tjerk 328. Daarmee is Magni afkomstig uit merriestam 139. Zijn grootmoeder is Froni van het Wildpad. Een sterpreferente dochter van Olof 315. En zij bracht onder andere ook Kira WT, model, sport, preferent en triple A, dochter van Vetse 349. En Kira is op haar beurt ook weer een geweldige fokmerrie met haar model, sport en triple A dochter Goedele van de Dembro Stables, een dochter van Pier 448. Number 102 is Magni and he is a son of Jouwe 485. His dame is a star mare of Tjerk 328 and his grandmother is a star preferent dam mare of Olof 315. And his grandmother also delivered a model sport preferent, a triple A mare of Vetse 349, an extremely good breeding mare. Magni has a kinship of 18.3% and his height at Widders is 1.64. Magni WT is gefokt. He is bred bij Wil Thijssen uit Meijel en zijn eigenaar is Jos van den Broek uit Horsen. En nummer 103, Nassau van de Terpen. Nassau heeft een hoogtemaat van 1,60 meter en zijn verwantschapspercentage is 18,3%. Nassau is een zoon van Menne 496. En zijn moeder is Brechtje van de Terpen, een stermerrie van de Rindert 406. En daarmee komt Nassau uit merriestam 61. En zijn merrielijn is eigenlijk dezelfde als waar ook stamboekhengsten Wieger 334 en Willem 508 uit voortkomen. En ook de kampioen van de Fokdag van Limburg, Lot van der Meijkade, Kroon dubbel A, ook een dochter van Menne 496, komt uit dit lijntje. Number 103 is Nassau van de Terpen. He is a son of Menne 496. He has a kinship of 18.3% and his height at Widders is 1.60. Nassau descends from mare line 61
And his dam is a star mare of Rindert 406. And then model preference prestatie AAA mare of Abel 344. So Nassau descends from the mare line, who also brought Wieger 334 and Willem 508. And also the champion of the Keuring in Limburg, Lot van der Meijkade Crown AA, comes from the same mare line. Nassau is bred and owned. Nassau is gefokt en in eigendom bij Rudy Rienstra in Wommels. En inmiddels zijn we aanbeland bij nummer 104. En dat is de laatste hengst uit deze groep 9. En nummer 104 is Olke B. van de Vennehoeve. Here we see number 104. And he is the last stallion from this group. It's Olke B. van de Vennehoeve. En Olke heeft een hoogtemaat van 1,66 meter en een verwantschapspercentage van 18,2%. Hij is een zoon van Nane 492 en zijn moeder is Aukje C., een stermerrie van Beert 411. En Aukje C. is op haar beurt weer een dochter van Boukje C., een dochter van Anton 343. Dus we hebben het hierbij over Merrie stam 15. En als we het over Boukje C. hebben, dan weet iedere liefhebber van Friese paarden dat we het hebben over het paard van het jaar van afgelopen jaar. Gefokt door Gert Cent uit Netterden, die dat jaar ook nog eens fokker van het jaar werd. En de lijst van Boukje C. zijn immens. 17 nakomelingen heeft ze op de wereld gezet en er zijn er 10 al ster en hoger. Zelf bleef ze stamboekmerrie, maar ze is preferent prestatie. En heeft een geweldige navolg gegeven, waaronder ook stamboekhengst Mijnte 490. Olke B is number 104. He has a kinship of 18.2%. His height at Withers is 1.66. He is a son of Nane 492. And his dam is a star mare of Beard 411. He comes from mare line 15. And his grandmother is a very, very special horse. It's Boukje C. She is a studbook mare, but she has a preferent prestatie and she became a horse
of the Year last year and bred by Getsend in Netterden. Boukje gave birth to 70 foals, 17, and 10 of them became a star and more. And one of them is Studbook Stallion Meinte 490. Olke is bred and owned by Henk Bies uit Eem, and is in co-ownership with Nanushka Visser in Boelenslaan. In groep 9 ziet u 7 hengsten rondstappen. En dat betekent dat ze alle 7 zich nog even mogen laten zien. En met name ook in de stap. It's 7 stallions in group 9. And this is for the Hengsten Keuring Committee a good moment to judge the stallions in walk. Nou, de eerste groep van na de middag. We hebben er al 16 vandaag. En het woord is aan de voorzitter van onze Hengstenkeuringscommissie, Piet Bergsma. Ja, dankjewel. Het is bijna 4 uur, begrijp ik. Dus de pauze komt eraan. Nummer 97, gepaard met een edelhoofd. Heeft een lange, iets horizontale hals. Ietsje stijl in zijn schouderpartij. En in de rug zouden we hem graag wat sterker willen zien. Het kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Paard
zou in stap wat ruimer moeten zijn en ook wat meer tact kunnen vertonen. In draf blijft hij wat neerwaarts en zou je meer met het achterbeen onder mogen treden. De galop mag wat ruimer worden gesprongen. Nummer 98, paard zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn, zou ook iets meer neklengte kunnen hebben. Heeft een hals die voldoende van lengte is, maar het komt iets diep uit de borst. Goede schouderligging en ook een sterke bovenlijn en kruislende is goed aangesloten. Het kruis is iets kort en ook iets hellend. In stap zou het paard wat ruimer mogen stappen met wat meer lichaamsgebruik. In draf is hij voldoende opwaarts, heeft hij een goede buiging in het achterbeen. De galop is wat op de voorhand en zou meer berg op mogen met wat ruimere sprongen. Nummer 99. Paard is voldoende edel in zijn hoofd. Heeft voldoende halslengte. Ook een schouder wat schuin is. Sterke bovenlijn. Goed aangesloten kruislendenpartij. Voldoende lang kruis. Ietsje hellend. Het paard is licht sabelbenig. In stap zou het paard, is hij voldoende ruim. Maar zou hij wat meer tact mogen vertonen. In draf trekt hij het voorbeen hoog op, vangt hij zich wat in de ellebogen en het achterbeen zou iets meer onder mogen treden. Galop is wat op de voorhand en mist daarin wat de balans. Nummer 100. Paard zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Ook iets meer neklengte. De hals is voldoende van lengte. Ook het schouder is goed van ligging. De rug is voldoende sterk. Kruislendenpartij zou ietsje sterker aangesloten kunnen zijn. Kruis is voldoende van lengte. Ook goed van ligging. Paard zou ook iets meer voorbeenlengte kunnen hebben. In stap is hij voldoende ruim, maar zou hij ook iets meer tact mogen hebben. In draf mag hij wat opwaartser en meer tot dragen komen. Ook iets meer tact kunnen hebben. In galop is hij wat op de voorhand, mag hij ook wat ruimer springen. Nummer 102, een paard met veel res, een edel hoofd, heeft een lange hals, een goede schouderligging, ook een sterke bovenlijn. Hij is ietsje gedreven op zijn lendenpartij, een kruis wat goed van ligging is, een lang voorbeen. In stap zou je ruimer moeten stappen en ook meer met tact. De draf is voldoende opwaarts, maar zou daar iets meer souplesse in mogen hebben en zou het achterbeen meer onder de massa moeten brengen. Galop is wat neerwaarts en mist daar ook wat lichaamsgebruik. Nummer 103. Paard zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn, ook iets meer neklengte mogen hebben. Heeft een lange verticale hals. Schouder is voldoende, is goed van ligging. Paard heeft een voldoende sterke bovenlijn. Kruis is iets hellend, wel voldoende van lengte. Paard is ietsje neerwaarts gebouwd. In stap zou hij wat ruimer mogen en ook iets meer door zijn lichaam mogen stappen. In draf is hij voldoende, is hij wat op de voorhand, mag ook meer tot dragen komen. De galop is wat neerwaarts en zou meer berg op mogen. Nummer 104, tweede bezichtiging. Ja, dat was er toch nog één uit deze groep. Nummer 104 gaat mee naar de tweede bezichtiging. En daarmee komt het aantal hengsten wat vandaag is doorgestuurd op 17. One stallion of this group has an invitation for the second viewing. And that's number 104. So we'll see him back in January in Leeuwarden at the Stallion Show.
En nummer 105, Mette Nele Flanago VH. En Mette Nele is 1,66 meter groot. Hij heeft een verwantschapspercentage van 17,1. Is een zoon van Omer 493. En zijn moeder is Wendy B.L. Een stermerrie van Ulbert 390. En Mette Nele komt uit merriestam 10. En zijn moeder is een halfzus van de preferente stamboekhengst Alwin 469. Gefokt door de familie Brouwer uit Zandhuizen. En Mette Nele heeft in de tweede generatie een stermerrie van Tjerk. Gevolgd door een preferente merrie van Oege 267. Met nummer 105, dit is Mette Nele Flanago VH. And he is a son of Omer 493. His dam is Wendy B.L., a star mare of Ulbert 390. And she descends from Mareline 10. And Wendy is a half-sister to the preferent Stadboek stallion Alwin 469. Mette Nele has a height at withers of 1.66 and a kinship of 17.1%. His breeder, zijn fokker, is A.J.T.H. van Hal uit Gendringen. En Mette Nele is in ownership, is in eigendom van gebroeders van Manen en Arno Thomassen. In de baan nummer 106, Mart van stal Brandsma. En Mart heeft een hoogtemaat van 1,63 meter en een verwantschap van 18,3%. Mart is een zoon van Teun 505 en zijn moeder is Grietje van het Hiem, kroon sportmerrie van Norbert 444. Grietje haalde in haar leven louter eerste premies in de keuringsbaan en werd als driejarige kampioen van de driejarige op de fokdag van het Frieske Hinder in Blauwhuis. De tweede merrie in lijn is Verona van de Schildhoeve, sterpreferent prestatie en dochter van Jimme 275, gevolgd door een stermerrie van Challing 235. Mart komt dus uit de merriestam 28. With number 106 it's Mart van stal Brandsma. Mart is a son of Teun 505. And his dam is Grietje van het Hiem. She's a crown sportmare of Norbert 444. Grietje got in her life only first premiums and she became a champion on the breeding day bij het Frieske Hinder in Blauwhuis. Grietje descends from mare line 28.
En Mart is gefokt door Abe en Monique Brandsma van der Meij uit Witmarsum. En hij is in eigendom bij Jelle Kleinstra in Groningen. En nummer 107 in de baan, Ole van 't Hakkeveld. Ole is een zoon van Jouwe 485. Hij heeft een stokmaat van 1,61 meter en een verwantschap van 18,2%. Ole komt uit de stam 25. Hij is een zoon van Renske K., een stermerrie van Jerke 434. En zijn grootmoeder is een stermerrie van Wopke 403. Gevolgd door stamboekmerrie van Abel 344. En de vierde merrie in lijn, dat is wel een aardigheid, een stamboekmerrie van Gerlof 294. Maar preferente en ook prestatiemerrie. Deze Fietsie die fokte maar liefst 3 modelmerries van 3 verschillende vaders. Number 107 is Ole van 't Hakkeveld. He is a son of Jouwe 485. Ole is 1.61 height at withers and a kinship of 18.2%. He descends from mare line 25 and he has a dam star mare of Jerke 434, grandmother of star mare Wopke 403. And then the third and the fourth mare in line are both studbook mares. But his fourth studbook mare is Vici, and she's a daughter of Gerlof 294. And she's a studbook, but also preferent and prestatie. She was an extremely well breeding mare with 3 model daughters from 3 different stallions. Ole is gefokt en in eigendom. Hij is bred and owned bij H. Bouwman in Wijk en Aalburg.
In de baan nummer 109, Mente Nilles L.J. Mente Nilles is een zoon van Jouwe 485. Hij heeft een hoogtemaat van 1,64 meter en een verwantschap van 18,3%. Mente Nilles komt uit de merriestam 2. Zijn moeder is Dwarrel L.J. Kroon, sportmerrie van Norbert 444. Gevolgd door stermerrie van Ulrik en stermerrie van Oltman. Het is een moederlijn waar veel KFPS stamboekhengsten uit zijn voortgekomen. Onder andere Oege 267, Sietse 385, Taken 455 en Wolfert 467. Hier zie je Mente Nilles L.J. He's a son of Jouwe 485. His height at Withers is 1.67 and his kinship is 18.1%. Mente Nilles descends from Mareline 2. His dam is the Crown Sportmare Dwarrel L.J., a daughter of Norbert 444. His second dam is a star mare of Ulrik, and the third dam a star mare of Oltman 317. He descends from a very well breeding mare line with lots of KFPS studbook stallions. For example, the preferent Oege 267, Sietse 385, Taken 455 and Wolfert 467 descend all from this mare line. Mente Nilles is bred, is gefokt bij L. Jansma uit E. En die is owned in eigendom bij Franke de Jong in Sneek. In de baan nummer 110, Nout Boszorg. Nout is een zoon van Jouwe 485. Nout heeft een hoogtemaat van 1,67 meter en een verwantschapspercentage van 18,1. Zijn moeder is Imtje KM, een ster dubbel A-merrie van minstens 384. En dan volgt Teunie Boszorg, stermerrie van Brandes 345. Nout komt uit de merriestam 35. En hij heeft een halfbroer die zich zeer verdienstelijk in de sport laat zien. Dat is Graaf Boszorg, een zoon van Mijnte 490, die al een triple A-notering in zijn ABFP haalde met 85 punten onder het zadel en 85,5 punt aangespannen. Graaf die is momenteel in de sport actief en succesvol met Shannon van Manen. Nummer 110 is Nout Boszorg. Nout is a son of Jouwe 485. His height at Withers is 1.67 and his kinship is 18.1%. Nout his dam is a star double A mare of Mince 384.
followed by a star mare of Brandus 345, and then a star preference mare of Fokker 217. Nout has a half-brother, Graaf Boszorg, and he's a son of Mainte 490, and he deserved in his ABFP test a AAA predicate with 85 points for his riding test and 85.5 for his driving test. Nout is bred and owned. Nout is gefokt en in eigendom van Stoeterij Boszorg in Sint-Antonis. In de baan ziet u nummer 111. En dat is Menneke van Dulven met een stokmaat van 1,60 meter en een verwantschapspercentage van 18,2%. Menneke is een zoon van Jouwe 485 en hij komt uit Imkje van Panhuis. De model preferente prestatie triple A-merrie van Jasper 366. Hij komt uit de merriestam 10 en dat is een stam met name ook dankzij Imkje die het afgelopen jaar bijzonder succesvol is geweest. De Tjalke-dochter van Imkje, Janneke van Dulven, werd dit jaar model. En de dochter Alwin 469, Jara van Dulven, werd voorlopig kroon. En dan is er ook nog een zoon van Tiede 501 die werd aangewezen voor de voorrijdagen. De kleindochter van Imkje, Jenne van Dulven, ook een van Tiede 501, werd kampioen op de Fokdag in Boyle en voorlopig kroon op de centrale keuring in Harig. Het is een merrielijn waar ook stamboekhengst Ulbe 506 uit voortkomt. Number 111 is Menneke van Dulven. And he is a son of Jouwe 485. His kinship is 18.2% and his height at the width is 1.60. Menneke is a son of Imke van Panhuis. And this model preferent prestatie AAA mare has been extremely successful the last year. She's a daughter by Jasper 366. And next to Menneke, there's also model mare, Janneke van Dulven. And this year, her Alwin daughter, Jara van Dulven, got a preliminary crown. And then there is a Tide's son, Levi van Dulven, who got to the presentation days. So an extremely successful We gaan de merlijn. presentatie van nummer 111 stoppen. Dus
veel te onstuimig en zo niet te beoordelen. Hij mag wat ons betreft naar de nakeuring. And Manneke is a little bit too enthusiastic as we are speaking about his Merlijn. So it's the end of his presentations, and he can present himself again at the nakeuring next week. Manneke is wat te onstuimig vandaag. En hij mag zich weer komen melden op de nakeuring. En we zijn alweer toe aan de laatste hengst van deze groep. Dat is nummer 112, Naan van de Vosjes. Naan is een zoon van Sipke 450. Hij heeft een verwantschap van 17,8% en heeft een hoogtemaat van 1,63 meter. Naans moeder is Vroni van Galgendaal, een stermerrie van Beert 411. Zijn grootmoeder is een sterpreferente dochter van Leffe 306. Gevolgd door Doet, sterpreferente dochter van Lammert 260. Een hele productieve, vruchtbare merrielijn uit stam 50. Een lijn waar ook stamboekhengsten Warren 335, Otte 375, Sipke 450 en ook Tonjes 459 uit voortkomen. With number 112 you see in Naan van de Vosjes. He is a kinship of 17.8%. A son of Sipke 450. His height at withers is 1.63. His dam is a star mare of Beert 411. Followed by a star preferent mare of Leffert 306. And then a star preferent mare of Lammert 260. Naan descends from a mare line 50, and this is the line where also stallions like Warn 335, Otte 375, Sipke 450 and Tonjes 459 descend from. Naan is bred and owned. Naan is gefokt en in eigendom van de familie Vos in Poederooien.
En hier stappen we keurig rond van de tweede groep deze middag. En wij zijn natuurlijk een en al oor voor de voorzitter van de hengstenkeuringscommissie, Piet Bergsma. Die gaat aangeven welke van deze jonge heren naar Leeuwarden mag. We beginnen met nummer 105. Die gaat naar de tweede bezichtiging. En er is trouwens nog 0-0, begreep ik. (106). Een hengst met een voldoende edel hoofd. Ietsje zwaar in zijn hoofd, halsverbinding. Heeft een lange hals, schuin schouder. De bovenlijn is voldoende sterk. Kruis-lendenpartij zou ietsje geslotener mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Paard heeft voldoende kwaliteit in de benen. De stap zou wat ruimer mogen zijn. Hij zou ook er meer tact in die stap kunnen hebben. De draf is voldoende ruim. Zet daarbij het voorbeen goed weg, maar het achterbeen moet meer ondertreden. De galop is voldoende ruim gesprongen, maar zou meer berg op mogen. Nummer 107, een hengst met een voldoende edel hoofd, een lange verticale hals, een schouder die er goed schuin in ligt. In de bovenlijn zou hij wat gespierder mogen zijn, ook vooral op de lendenpartij is hij wat smal. Paard heeft een voldoende lang kruis, ietsje hellend. Het achterbeen is wat lang, de schenkel is wat lang. Paard zou in stap wat meer ruimte mogen maken en daar ook meer zijn sprongen gebruiken en ook wat meer tact in kunnen hebben. In draf is hij voldoende opwaarts, mist dan souplesse in zijn lijf en heeft daarin ook wat tactverlies in de bochten. De galop is iets neerwaarts en heeft hij wat moeite met de balans. Nummer 109, tweede bezichtiging. Nummer 110. Een hengst met een voldoende edel hoofd, heeft een lange hals die iets horizontaal is, heeft een schuin schouder, is voldoende sterk in de bovenlijn, is goed aangesloten kruis-lendenpartij. Het kruis is iets aan de korte kant, zou iets langer mogen zijn, heeft een voldoende lang voorbeen, is wat onderstandig daarin. De stap zou is voldoende ruim, maar zou wat meer activiteit mogen vertonen. In draf is hij wat op de voorhand, is hij wat traag in het achterbeen en mist ook wat buiging. En zou daarbij zijn rug wat meer mogen gebruiken. In galop mag hij wat ruimer springen. Nummer 112, tweede bezichtiging. En dat waren er weer 3, nummers 105, 109 en 112. Hebben een uitnodiging gekregen voor de tweede bezichtiging in januari. De nummers 105, 109 en 112. 3 newly star stallions who got an invitation for the second viewing in January in Leeuwarden.
Met nummer 113 Melchior. Melchior is een zoon van Epke 474. Hij heeft een hoogtemaat van 1,67 meter en een verwantschap van 17,9%. Melchior's moeder is Tjitske B.T. Een kroon AA-merrie van Norbert 444. Gevolgd door een sterpreferente prestatiemerrie van Erik 351. En een sterpreferente Elgertje, dochter van Naan 264. Een sterk volkende familielijn waar ook de bekende keuringsmerrie Sanne TT Model Sport AA, dochter van Alwin 469 uit voortkomt. Wie afgelopen seizoen de keuringsvelden heeft bezocht, die heeft gezien hoe geweldig Sanne zich heeft gepresenteerd bij het Frieske Greithinder en op de centrale keuring. En de moeder van Melchior, dat is Tjitske B.T. Zij werd in 2018 kampioen van de Fokdag in Midden-Nederland in Ermelo. Number 130 Melchior is a son of Epke 474. His height at Withers is 1.67 and his kinship is 17.9%. Melchior's dam, Tjitske B.T., a crown AA, daughter of Norbert 444, became a champion in 2018 on the breeding day in Midden-Nederland. And also the famous keuringsmare Sanne TT Model Sport, the daughter of Alwin 469, descends from this mare line, and it's mare line 1. Melchior is bred and owned. Melchior is gefokt en in eigendom van B. van Duivenvoorde uit Ommeren. Nummer 114, Nevi PD van de Zwarte Pronken. Nevi is een zoon van Teun 505. En zijn moeder is Lopke van de Zwarte Pronken, modelsport AA. Zij was finalist van de Pavo Friso Bokaal 2015-2016 en een dochter van Norbert 444. Nevi heeft een stokmaat van 1,63 meter en een verwantschap van 18,8%.
Hij komt uit de merriestam 47 en ook stamboekhengsten als Omer 493 en Wolter 513 komen uit deze moederlijn. Number 114 is Nevi P.D. van de Zwarte Pronker. And Nevi is the son of Teun 505. And his dam is Lopke van Zwarte Pronker, model, sport en double A. She's a daughter by Norbert 444. And she was in the finals of the Pavo Friso Bokaal 2015 and 2016. Nevi is descends from mare line 47, and it's also the mare line where Stadboek stallions as Omer 493 and Wolter 513 come from. Nevi PD is bred, hij is gefokt bij Peter en Denise de Mulmeester en owned in eigendom bij Arno Thomassen in Lunteren. En hengst nummer 115 is er niet. Die komt niet in de arena voor een presentatie. Dus we vervolgen met nummer 116. Number 115 is not in the arena, so we continue with number 116. En nummer 116 is Maas van de Oude Kleefse Baan. Maas komt uit een hele sterke moederlijn van Volkertsma uit Pinjem. De lijn waar ook de preferente stamboekhengst Anton 343 uit voortkomt. Stam 50 dus. En Maas is zelf een zoon van Omer 493. Hij heeft een hoogtemaat van 1,64 meter en een verwantschap van 17,1%. Zijn moeder is Hoopvol Lady van HC de Hoeve, een kroon dubbel A-merrie van Pier 448, gevolgd door een model sportpreferente AA-merrie van onder 376. En vervolgens komt daar Tjitske F, sterpreferent, dochter van Tjerk 328. Number 116 is Maas van de Oude Kleefse Baan. He has a kinship of 17.1%, a son of Omer 493, and his height at withers is 164. Maas descends from mare line 50, and he's an easy jumper as well. He comes from the strong breeding line from Volkertsma in Pinjem. And it's the same mare line as where the preferent stallion Anton 343 comes from too. Maas is gefokt. Maas is bred en owned en eigendom van G. van Rossum uit Overasselt.
gaan het heel zachtjes fluisteren. Het is 1-0 voor Nederland. Je mag even juichen, Piet. Goed zo. Nummer 117. Dat is Olivier van het Middengras. Olivier heeft een hoogtemaat van 1,60 meter en een verwantschap van 17,8%. Hij is een zoon van Maurits 437. En hij is de zoon van Boukje van de Meikade, een stermerrie van Jisse 433. En zijn grootmoeder is een sterpreferente dochter van Heinze 354. Ook de geweldig fokkende Lieke van der Wijzend, sterpreferent AAA, dochter van Pier 448, komt uit deze moederlijn. En die Lieke van der Wijzen die bracht dit jaar de kampioen op de Fokdag in Midden-Nederland. In de vorm van Joy van der Meikade, een dochter van Tide 501. En ook de voorlopige kroonmerrie La Liek van der Meikade van Johannes 484 komt uit dit lijntje. Nummer 117 is Olivier van het Middengras. He has a kinship of 17.8%. And the height of withers is 1.60. Olivier is sired by Maurits 437. And his dam is Boukje van der Meikade, a star mare from Jisse 433. Followed by a star preferent mare of Heinze. And then a star preferent mare of Jurre. It's the same mare line as Lieke van der Wijzend, and she's an extremely good breeding mare, preferent star, AAA daughter of Pier, and she delivered Joy van der Meikade, who was a champion on the breeding day in the midst of the Netherlands, and also La Liek van der Meikade from Johannes. So all extremely good mares in this mare line 36. Nummer 117 is gefokt en in eigendom. Olivier is bred and owned bij J.A. Ammelaan in Maarsen. Met nummer 119, Mattie P. van Dulven. Mattie heeft een stokmaat van 1,66 meter en een verwantschap van 17,9%. Mattie is een zoon van Pier 448 en hij komt uit Imkje van Panhuis. En daar zagen we straks al
vanmiddag al eerder een hengst van voorbij komen. Dus gaat u maar weer even schrap zitten, want daar valt nogal wat over te vertellen over deze merrie. Het is een modelpreferente prestatie, triple A, met een 83 punten voor haar IBOP. Het is een dochter van Jasper 366 en de grootmoeder van deze hengst is een ster dubbel A, Merrie van Ulbert 390. Zijn moeder Imkje van Panhuis heeft een geweldig jaar achter de rug met heel veel succes. Ze heeft een Tjalke dochter die model is geworden. Een Alwin dochter werd voorlopig kroon. En zoon Levi van Dulven werd aangewezen voor de voorrijdagen. En dan is er ook nog kleindochter Jenna van Dulven die ook kampioen werd in Boyle en voorlopig kroon op de CK in Harig. Het is een merrielijn 10 waar ook hengst Ulbe 506 uit voorkomt. Nummer 119 is Mattie P. van Dulven. He has a height at withers is 1.66 and his kinship is 17.9%. He is sired by a Pier 448 and his dam is Imkje van Panhuis, model preference prestatie triple A mare and daughter by Jasper 366. And Imkje has a tremendous successful year, 2022. She got a model daughter. She got and 2 preliminary crown daughters. And there was a son who got an invitation for the presentation days. Mattie P. is bred, is gefokt door Gabrielle van Tilborg. En hij is in eigendom, hij is owned bij Stoeterij, Galpen, Berkel en Roderijs. Nummer 120, Mans van de Gonda. Mans heeft een hoogtemaat van 1,64 meter en een verwantschapspercentage van 18,7%. Hij is een zoon van Teun 505. Zijn moeder is Femke van de Gonda, stermerrie van Norbert 444. En dan komt Nienke van de Gonda, sterpreferente dochter van Beert 411 en dan Sanne K. De sterpreferente dochter van Anne 340 en Kroonjuweel. Mocht Mans vandaag ster worden, dan wordt ook zijn moeder preferent. Hij komt uit de sterk fokkende Gonda-lijn
van de familie Karnebeek uit Goor. En dat betekent de merriestam 13. With number 120, this is Mans van de Gonda. Mans has a kinship of 18.7%. And his height at Widders is 1.64. He's sired by Teun 505. And his dam is Femke van der Gonda Starmare from Norbert 444. And if Mans succeeds in becoming a star, his dam will become preferent. His grandmother is Nienke van der Gonda, a star preferent daughter of Beert 411. And the third generation mother in his dam line is Sanne K. She's a star preferent and, as we say, a crown jewel because she has 8 or more star offspring. Mans van der Gonda is gefokt. Mans is bred bij de familie Slagers Karnebeek in Goor. En is owned in eigendom van Willem Lokhorst in Ederveen. En dit zijn de 6 overgebleven hengsten van groep 11. De nummers 113 tot en met 120. En de tussenstand voor het aantal hengsten die vandaag aangewezen is voor de tweede bezichtiging is inmiddels 20. En we zijn in afwachting van welke jonge heren zich nog bij de selectie mogen voegen in Leeuwarden volgend jaar. Nog steeds 1-0. Even kijken. Nummer 113.
Een paard met de hoofd zou iets edeler mogen zijn, heeft voldoende neklengte, de hals is verticaal, de schouder is schuin, in de bovenlijn is hij voldoende sterk, kruis-lendenpartij is ietsje gedreven, het kruis zou iets meer lengte mogen hebben, het paard zou in de stap meer ruimte moeten maken en heeft daarin ook wat taktverlies. De draf is wat op de voorhand en is hij wat traag in het achterbeen. En hij zou meer tot dragen mogen komen. De galop is wat overkruist en mag meer bergop. Nummer 114. Voldoende edel in het hoofd. Ietsje zwaar in zijn kaken. Heeft voldoende neklengte. De hals is verticaal. Schouder is ietsje steil, in de bovenlijn is hij voldoende sterk. Kruis-lendenpartij zou ietsje geslotener mogen zijn. Het kruis is wel voldoende van lengte, maar behoorlijk hellend. In stap is het paard voldoende ruim en stapt hij ook voldoende door het lichaam. In draf is hij wat weinig gedragen en zou hij meer tact mogen hebben. In galop is hij wat op de voorhand en zou daarin meer balans mogen hebben. Nummer 116, tweede bezichtiging. Nummer 117 is voldoende edel in het hoofd, is wat zwaar in die hals, komt ook wat diep uit zijn borst. De schouder ligt er voldoende schuin in. In de bovenlijn, in de rug zou hij sterker mogen zijn, ook kruis-lendenpartij zou meer aangesloten mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte. Ook goed van ligging. Het paard zou iets droger in het beenwerk mogen zijn. De stap is voldoende ruim, maar zou daarin meer spronggebruik mogen hebben en ook meer door het lichaam mogen stappen. De draf heeft hij voldoende lichaamsgebruik, maar mag dan ook meer te dragen komen. Galop is iets neerwaarts en zou ook iets ruimer gesprongen mogen zijn. Dan geef ik nou de microfoon over aan Corrie. En nummer 119 krijgt een uitnodiging voor de tweede bezichtiging. Dankjewel Corrie voor het commentaar. Nummer 120. Ook tweede bezichtiging. En dat waren er weer 3, nummer 116, 119 en 120. Another 3 stallions got an invitation for the second viewing next year, January in Leeuwarden. It is the numbers 116, 119 and 120. And that means 23 stallions until now with the invitation for the second viewing. En met deze 3 geselecteerden gaan we door naar de laatste groep van vandaag hier in de arena. En dat is groep 12, de nummers 121 tot en met 128. Dus de nummers 121 tot en met 128.
En nummer 121, Milian R. Milian R is een zoon van Jouwe 485. Hij heeft een stokmaat van 1,61 meter en een verwantschap van 18%. De moeder van Milian is Leni van Oostenburg. Ze is een stermerrie van Deutschen 420, gevolgd door een ster-AA-merrie van Andries 415. En dan komt de sterpreferente dochter van Riot 337. Milian komt uit de merriestam 8. En ook de dit jaar model verklaarde Zoe K., de dochter van Bartelen 472, van Hendrik Kuper uit Wommels, komt ook uit deze tak van stam 8. With number 121, this is Milian R. He's a son of Jouwe 485, has a kinship of 18%, and his height at Withers is 1.61. Milian is from Mareline 8. His dam is a star mare of Deutschen, followed by a star AA mare of Andries 415, and then a star preferent daughter of Riot 337. He's from the same mare line as Zoe K., the new model mare of Bartelen 472, and owned by Hendrik Kuper in Wommels from last season. Milian R. is gefokt in eigendom. He is bred and owned by R. de Jong in Oude Horne. En nummer 122, Jannes van Boengarten. Jannes heeft een hoogtemaat van 1,65 meter en een verwantschap van 16,7%. Hij is de zoon van Sipke 450. En zijn moeder is Niske van de Boppelan, stermerrie van Anders 451. Zijn grootmoeder is Ilse Onyx van de Boppelanden. Zij is ster sport AA, dochter van Beert 411. En dan komen we bij kroonjuweel Onyx, sterpreferent. Een dochter van Naan 264. Oftewel een uitmuntende foklijn uit de merriestam 50. Waarbij naast de grootmoeder maar liefst 7 preferente merries in de lijn van Jannes voorkomt. Nummer 122 is Jannes van Boenkarten. He is a kinship of 16.7%. And his height at Withers is 1.65.
He's sired by Sipke 450. And his dam is a star mare from Anders 451. And his grandmother is a Star Sport double A mare from Beard 411. And further in his family line, there's in a row 7 mares preferent. So an extremely well-breeding mare line from mare line 50. Jannes is bred and owned. Jannes is gefokt en in eigendom van Vanessa Boenkarten, Baar Vrijlingen in Duitsland. Nummer 123, Naan van de Hargeweg. Naan is een zoon van een Sipke 450. Hij heeft een hoogtemaat van 1,62 meter en een verwantschapspercentage van 17,3%. Zijn moeder is Fenna K, een stermerrie. Een eerste premie stermerrie van Dries 421. En grootmoeder Kroon AA Mary Savannah en dochter van Bente 412. With number 123, you see here Naan van de Hargeweg. Naan has a kinship of 17.3%. Its height at withers is 1.62. Naan is sired by Sipke 450. And his dam is Fenna K, a first premium mare, star mare from Dries 421. And the next mare in line is a Crown double A mare from Bente 412. Naan descends from mare line 24. He is bred, hij is gefokt bij NJM Kooiman in Schoorl. En owns, hij is in eigendom van Paul en Martin Tank uit Vragender.
Met nummer 124, Mook van de Annehoeve. Mook is een zoon van Teun 505. Hij heeft een stokmaat van 1,65 meter en een verwantschapspercentage van 18,8%. Mook is een zoon van Venanda D., ster aanmerrie van Norbert 444. En zijn grootmoeder is Wijnanda D., ster preferent prestatie AAA. En een dochter van Volkert 353. En deze Wijnanda D. werd ooit al eens kampioen als 3-jarige op de Fokdag Noord- en Zuid-Holland. Mook komt uit de merriestam 25. En wie het lijntje verder uitpluist, ziet ook dat dit de merrielijn is van Auwert 514. En ook de bekende modelmerrie Evelien H., een dochter van Leffert 306, komt uit deze lijn. Number 124, it's Mook van de Annehoeve. Mook is sired by Teun 505. He has a kinship of 18.8%. And his height at withers is 1.65. Mook's mare line is line 25. His dam is a star A mare from Norbert 444. And his grandmother is Winanda Day, star preference prestatie AAA. She got 86 points for her IBOP and became a champion as a 3-year-old at the breeding day North and South Hollands. Mook is from the same mare line as Stadboek Stallion Auwert 514 and also the well-known model mare Evelien H., a daughter of Leffert 306, descends from this line. Mook is bred and owned. Hij is gefokt en in eigendom van Sjaak en Annette de Wit uit Heemskerk. Nummer 125, Niels G. van de Rietwaai. Niels is een zoon van Teun 505. Hij heeft een verwantschapspercentage van 17,6% en zijn stokmaat is 1,61 meter. Niels komt uit de merriestam 65. En zijn moeder is Berber van de Rietwaai, sterpreferent prestatie. Een dochter van Anton 343. Zijn grootmoeder sterpreferente dochter van Gaaien 295. En dat volgt een stermerrie van Diedert 288. Niels werd gefokt en is in eigendom van de familie Van de Veen uit Rottevallen.
die veel succes met deze merrielijn hebben. Een groot aantal paarden is niet alleen ster, maar doet het ook uitstekend bij aanlegtesten. Number 125 is Niels G. van de Rietwij. Niels is a son of Teun 505 and he descends from mareline 65. His dam is a star preferent prestatiemare from Anton 343 and his grandmother a star preferent mare from Gaia 295. Niels has a kinship of 17.6% and his height at withers is 1.61. He is bred and owned bij de familie Van der Veen in Rottevallen and they have been very successful at keuringen and also in the sport with this mareline. Nummer 126, Otis van de Oostkade. Otis heeft een stokmaat van 1,62 meter en een verwantschapspercentage van 18,6%. Hij is een zoon van Teun 505 en zijn moeder is een stermerrie van Norbert. Gevolgd door nog een stermerrie van Tjalke en dan een stermerrie van Brandes 345. Otis komt uit de merriestam 129. En een halfzus van hem, Jacobine van de Oostkade, een dochter van Epke 474, werd dit jaar een eerste premie stermerrie op de locatiekeuring bij de familie Bosma in Kolmerswaag. Nummer 126 is Otis van de Oostkade. Otis is a son of Teun 505. His height at withers is 1.62 and his kinship is 18.6%. Otis' dam is a star mare from Norbert. His granddam a star mare from Tjalke and then a star mare of Brandes 345. A half-sister to Otis became a star first premium this summer at the locatiekeuring en het Bosma Kolmerswaag. Otis is bred and owned. Otis is gefokt en in eigendom van de familie van Zwol uit Waarland.
Dat was de presentatie van 126. Inmiddels zijn we toe aan nummer 127. Maar niet zonder te vermelden dat het inmiddels 2-0 is voor het Nederlands elftal. Ja, het is 2-0. Goed bezig, jongens. Piet gerustgesteld. We gaan door met Macho van de Liets, nummer 127. En Macho heeft een hoogtemaat van 1,65 en een verwantschapspercentage van 17,8%. Macho is een zoon van Minneke van Kuukherne, een stermerrie van Rick 396, gevolgd door een stermerrie van Anton 343. En dan volgt een sterpreferente dochter van Peke 268. En mocht Macho het sterpredicaat behalen, dan maakt hij daarmee zijn moeder preferent. Bekende merries uit deze lijn 78 zijn de modelmerrie Odilia van Kuukherne, van Rijtse 272 model. En de merrie Tessa Quassandra Z. Zij was een oud-kampioene van de Fokdag in Midden-Nederland en dochter van Faber 348. Nummer 127 is Macho van der Liets. He's a son of Teun 505. His kinship is 17.8% and his height at withers 1.65. His dam is a star mare from Rick 396. And if Macho becomes the star predicate, his dam becomes preferent. The mare line is mare line 78. And that's a mare line with interesting mares like Odilia van Kuukherne. She's a model mare from rights 272. And for example, Tessa Quassandra, she became champion in the middle part of the Netherlands. Macho van der Liets is bred, is gefokt bij Albert Minkema. En die is owned, is in eigendom van Benny van Es en Gosse Pieter Hellinga in Marum. En in de baan de laatste hengst uit deze groep en ook de laatste van vandaag die zich presenteert in de arena. En dat is nummer 128, Nanne van de Marne.
Nanne heeft een verwantschapspercentage van 18% en een hoogtemaat van 1,58 meter. Hij is de zoon van Ulbran 502 en zijn moeder is Trace van der Marne, Kroon Sport en dubbel A, dochter van Tjalle 454. En Trace werd als 3-jarige kampioen op de Fokdag het Frieske Hinder in Blauwhuis. Dus Nanne komt hiermee uit Merriestam 19. En hij is de eerstgeborene van Trace. Number 128. It's a Nanne van der Marne. He has a kinship of 18%. His height at withers is 1.58. He descends from Mareline 19. And his dam is Trace van der Marne. She's a Crown Sport AA mare from sired by Tjalle 454. And she was a champion on the breeding day at Frieske Hinder in Blauwhuis. De grootmoeder van Nanne is Thea van der Marne, star mare from Jasper 366. Nanne van der Marne is gefokt door, he is bred bij Douwe van Voeken in Bolsward. En his owner is, zijn eigenaar is Edwin van Onselen uit Ansen. En u ziet hier de laatste 8
Jonge hengsten van vandaag. En deze worden bijna toegelicht. Ze krijgen in het rondje nog even de gelegenheid om rustig te stappen. En straks zal de hengstenkeuringscommissie bekendmaken welke van deze heren meegaat naar de tweede bezichtiging. De hengstenkeuringscommissie die bestaat uit Corrie Terpstra, Ellen van Gastel en voorzitter Piet Bergsma. En vanaf deze plek ook dank alvast weer aan het kooiteam voor het perfect begeleiden vandaag van de hengsten. Ito Werkman, Jelle van der Weijden, Suzanne Wind, Rob de Bruin en Edwin Mollema. Dank voor jullie inzet. En niet te vergeten natuurlijk onze lineair scoorders Esther Reen en Annemieke Elzinga. En achter de schermen bij het meten Doede de Jong en Obe Maus. En wij gaan het horen, Piet, de laatste groep van vandaag. Welke gaan er mee naar Leeuwarden? Onze laatste groep voor vandaag. Het is nog steeds 2-0. Mooi. Ik begin met nummer 121. Gaat naar de tweede bezichtiging. Nummer 122 zou wat edeler in zijn hoofd mogen zijn. Is ietsje zwaar in zijn hals die wat diep uit de borst komt. Schouder is lang, maar ietsje steil. Heeft een voldoende sterke bovenlijn. Kruis is ook voldoende van lengte, maar iets hellend. Paard is wat sabelbenig en zou daarin ook iets meer kwaliteit kunnen hebben. Het paard stapt voldoende ruim, maar zou daarbij iets meer lichaamsgebruik kunnen hebben. In draf is hij wat zwaarmoedig en op de voorhand. De galop was voldoende ruim gesprongen, maar mag hij meer bergop. Nummer 123 mag door naar de tweede bezichtiging. Nummer 124, een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, heeft een lange hals die verticaal geplaatst is. Hij heeft een schouder wat voldoende van lengte is, maar ietsje steil. Is sterk in de bovenlijn, heeft een lang kruis wat goed van ligging is. Het paard is licht sabelbenig. Het paard zou in het voorbeen ook correcter mogen zijn. De stap is voldoende ruim, maar zou daarbij het voorbeen iets verder weg mogen zitten. In draf is hij wat op de voorhand en zou meer tot dragen mogen komen. En is daarbij wat hoog in zijn ritme. De galop is wat gehaast en mist daar ook wat lichaamsgebruik. Nummer 125. Een hengst met veel ras. Heeft veel behang. De hals is verticaal en goed geplaatst. Het schouder is voldoende van lengte en ook goed van ligging. In de rug zou hem graag wat sterker willen zien. De kruislendenpartij is goed aangesloten. Het kruis is voldoende van lengte, maar hellend. In
Stap zou het paard wat meer ruimte mogen maken en daar ook wat meer tact in mogen hebben. In draf is hij wat hoog in het ritme, mist daar ook in wat tact en zou ook wat meer regelmaat in de draf mogen hebben. De galop is wat op de voorhand en zou daar ook iets meer lichaamsgebruik kunnen hebben. Nummer 126, een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Zijn hals is voldoende van lengte. Heeft daarbij ook een goede schouderligging. Het paard valt een beetje weg achter zijn schoft. De rug is voldoende sterk. Ook kruislendenpartij is goed aangesloten. Het kruis is voldoende van lengte. Het paard is licht sabelbenig. De stap is wat kort en wat gehaast. In draf zou je meer tact mogen hebben en ook meer gedragenheid. In galop is hij wat op de voorhand en ook wat gehaast. Nummer 127. Een paard met een voldoende edelhoofd. Heeft ook een hals die voldoende van lengte is, maar wat horizontaal. Is wat stijl in zijn schouderpartij. Heeft een lang doorlopend schoft. De rug is voldoende sterk. Ook kruislendenpartij is goed aangesloten. Het kruis is voldoende van lengte, maar wat hellend. Het paard zou wat meer lengte in het voorbeen mogen hebben. In stap mag hij wat ruimer en zou ook meer spronggebruik kunnen hebben. In draf blijft het paard wat neerwaarts en komt hij niet te dragen en mist daar ook bij wat het ruggebruik. In galop mag hij meer bergop. Nummer 128, een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Zou iets meer neklengte kunnen hebben. Heeft een voldoende lange hals die ook verticaal geplaatst is. Schouder is schuin. Het paard zou in de rug wat meer bespiering mogen. Is ook wat week in de rug. Kruislendenpartij zou ook iets meer aangesloten mogen zijn. Ook het kruis zou iets meer lengte kunnen hebben. Is ook iets hellend. De stap is voldoende ruim, maar zou daar wat taktmatiger kunnen zijn. In draf is hij voldoende ruim. Het voorbeen zou meer moeten ruimen en achter meer te dragen. De galop blijft hij wat hoog in zijn kruis en zou hij meer bergop mogen. Dit was onze laatste hengst. Dank u voor uw belangstelling en tot morgen. Ja, dank jullie wel. Het betekent dat we op dag 2 25 jonge hengsten door kunnen sturen naar de tweede bezichtiging. Ook nog een dankjewel voor onze ringmeesters Rijn Hettinga en Pieter Landheer voor de mooie dag. Wij zien u graag morgen vroeg weer terug om 8 uur bij de derde dag van de eerste bezichtiging.